joh, ik heb nog niks gedaan. Welkom allemaal, ik ben Tracy Metz en dit is Stadsleven. Dit is alweer de 37e editie van Stadsleven. En toen ik dat hoorde, dacht ik, jongen, moet jullie misschien iets vertellen over hoe dat allemaal zo gekomen is? Want volgens mij heb ik dat nog nooit verteld. Ik dacht op een gegeven moment, ik heb veel artikelen voor de krant geschreven, ik heb boeken gemaakt. Ik zou zo graag de journalistiek willen uitbreiden met een nieuwe vorm, met een talkshow. Laat ik dat gaan proberen. Toen ben ik eerst naar de Rode Hoed gegaan. Het eerste jaar van Stadsleven was een klein bovenzaaltje van de Rode Hoed. Het tweede jaar was in People's Place, hier vlakbij, bij het Leidse Bosje. En toen voor het derde jaar, en inmiddels nu het vierde jaar, ben ik gekomen naar de Bali. En dat is echt een prachtige plek voor een zelfstandige productie als Stadsleven. Dat maak ik samen met mijn team. Die wil ik graag aan jullie voorstellen. Dat is Sanne van der Beek, programmamaker. Sanne. Onze man van productie en techniek, tevens mijn man, tevens jarige. Ja. Baptiste Braillet. En onze stagiaire Eva Beerlink met de onmisbare jurk van de avond. Eva. Ik heb een speciaal woord van welkom aan een paar mensen, behalve aan jullie allemaal. Fantastisch dat jullie in zulke grote getalen hier naartoe zijn gekomen vanavond. Het is ook niet niks wat gebeurt in China. Daar gaan we het over hebben. Maar een speciaal woord van welkom voor de mensen van de VPRO die hier vanavond bij ons zijn. Enika, waar ben je? Daar, daar zijn ze. Twee mensen van de VPRO, leuk dat jullie erbij zijn. We hebben ook de agenten van Ruben Terlouw. Wendy Okkeloen. Wendy, waar ben je? Helemaal achterin. Allemaal ontzettend behulpzaam geweest in het realiseren van het programma van vanavond. En ik wil ook welkom heten Joris Montens, de galeriehouder van Ruben als fotograaf, Galerie Fontana. Joris? Ja. Stadsleven is behalve een maandelijkse talkshow, live talkshow, ook een digitaal magazine. En op het web is er ontzettend veel meer te vinden over het onderwerp van de maand. In dit geval nu Chinese steden. Bijvoorbeeld dat er heel veel Chinese steden niet alleen in China zijn, maar ook in Afrika, waar China de grootste investeerder is. Dat er 8 ringwegen rond Beijing zijn. We zullen straks een foto daarvan langs zien komen. Ongelooflijk, een macht aan infrastructuur. We hebben ook een film op onze site in het digitaal magazine over de hoogste toren ter wereld, gebouwd door een Nederlandse architect Mark Hemel. We hebben ook een column deze keer van Zef Hemel, bekend uit de wereld van de ruimtelijke ordening, over een rapport van de Wereldbank dat vorige week verscheen over de razendsnelle verstedelijking van Oost-Azië en dan met name China, het gebied van de wereld waar de steden het allersnelst en het allerhardst groeien. Dus ik kan jullie zeer het magazine aanbevelen als je nog wat wilt grasduinen over dit onderwerp. We gaan ook de formulieren laten rondgaan om in te tekenen voor onze nieuwsbrief, als je op de hoogte wilt blijven van wat we hier zoal doen. Dit is overigens de laatste aflevering voor de zomer. De volgende is eind september weer. De inloopbeelden die jullie hebben gezien zijn een prachtige serie die we van de galerie hebben mogen lenen van Hongkong, wat eigenlijk tegenwoordig zeg maar het voorportaal is van China. En ik denk als het gaat over de indrukwekkende hoogte en massaliteit en de intense stedelijkheid daarvan, is er geen plek op aarde die daar een beter beeld van geeft dan Hongkong. En het onderwerp van vanavond, China, de steden in China. Eerst voor mijn begrip, hoeveel van jullie zijn in China geweest? Wow! En nu moet ik hopen dat jullie iets nieuws te weten komen vanavond. Nou, daar gaan we heel erg ons best voor doen. Met een keur aan sprekers. Dit is ook de eerste keer dat we de nieuwe serie Aan de Horizon lanceren. Het idee is dat we af en toe, als er aanleiding is, met de serie Aan de Horizon aandacht geven aan steden in andere landen dan in Nederland. Er zijn natuurlijk in de rest van de wereld heel veel verhalen te halen. Dus daar gaan we in de loop van de tijd aan werken. We hebben veel mooie nieuwe plannen voor de tweede helft van het jaar. Dus volg de nieuwsbrief of de site van stadslevenamsterdam.nl of natuurlijk de Bali om te weten wat we uitspoken.
Waarom zijn die steden in China zo interessant? Nou ja, ik hoef jullie niks te vertellen, want jullie weten er waarschijnlijk meer van dan ik. Het is de snelheid en de massaliteit ervan, maar het is ook dat de verstedelijking niet iets is wat ons zoals in Europa min of meer overkomt. Het is nationaal beleid. En daar wordt zwaar op ingezet. Daar wordt zwaar ook op ingezet om burgers ertoe te bewegen, al dan niet vrijwillig, om naar de stad te trekken. En dat heeft allerlei gevolgen voor het sociale weefsel van China, voor de manier waarop die steden in razend tempo uit de grond worden gestampt, voor de mensen die achterblijven, voor de mensen die een nieuw bestaan proberen op te bouwen in steden die niet altijd geënt zijn op het welzijn van de nieuwe stedeling. Daar gaan we het over hebben in verschillende dimensies vanavond. Dan wil ik graag het woord geven aan onze eerste spreker, Linda Vlassenrood. Linda is Program Director China en India bij de International New Town Institute. Zij zal eerst een korte presentatie geven en dan ga ik met haar in gesprek. Linda, the floor is yours. Wil je achter de kathedraal? Okay. Dankjewel Tracy voor de uitnodiging om vandaag hier te spreken. Ik ben gevraagd om iets te vertellen over dit boek, Shenzhen, From Factory of the World to World City, dat morgen naar de drukker gaat. Fingers crossed. Omdat het iets vertelt over het onderzoek wat wij de afgelopen 4 jaar hebben gedaan in deze stad, samen met een groep studenten, onderzoekers en professionals, zowel uit Nederland als uit China. Tracy zei het al, ik ben werkzaam voor het International New Town Institute. Dat betekent wij onderzoeken nieuwe steden en dat doen we wereldwijd. We vinden het interessant om te kijken hoe deze steden zijn gepland op papier. En die zijn verschillen natuurlijk enorm van een organisch gegroeide stad. En hoe ze zich hebben ontwikkeld in de loop der tijd. Waarbij de realiteit vaak anders uitpakt dan datgene wat op papier is getekend. Dat doen we niet alleen architectonisch en stedenbouwkundig, maar ook sociologisch. We kijken ook naar de politiek, de economie, de ecologie, om vanuit al die verschillende aspecten te kijken naar hoe zo'n stad functioneert en werkt. En dat doen we dus met Shenzhen binnen een internationaal netwerk. Het programma heet New Towns, Why We Need to Rethink the City of Tomorrow Today. En dat is natuurlijk zo, elke nieuwe stad is gepland of gebouwd met het oog op de toekomst, om die steden beter te maken dan alles wat we gehad hebben. En we weten uit ervaring dat die realiteit echter niet altijd zo uitpakt. En we weten ook dat elke nieuwe stad zich na 20, 30 jaar eigenlijk weer moet heruitvinden. Omdat de gang of de weg die genomen is, inmiddels natuurlijk door de werkelijkheid vaak is ingehaald. En dat herijken, dat moeten nieuwe steden doen en dat moet Shenzhen op dit moment ook doen. Goed, waar ligt Shenzhen? Shenzhen ligt pal naast Hongkong. Het is het gebied wat, volgens mij is het paars of roze opkleurt op dit scherm. Het is de original special economic zone. Shenzhen is een van de vele special economic zones in China. Met de open door policy in 1979 opgericht om te experimenteren met kapitalisme. Maar het werden ook gebieden waar werd geëxperimenteerd met sociale hervormingen en ook met vernieuwingen in de architectuur en stedenbouw. Het oranje gebied daaromheen, dat is eigenlijk de grens, of in ieder geval het gebied zoals Shenzhen er nu uitziet. Dus dit is een plankaart uit begin jaren 80. Ondanks dat men niet precies wist hoe de groei van Shenzhen zou gaan, had men wel voorzien dat het gebied dermate zou groeien. Shenzhen zag er afhankelijk zo uit, rijstvelden en een aantal dorpen. Een van de clichés die ook in het boek wordt ontkracht en waar onder andere auteur Juan Du heel erg op hamert, is dat wat vaak wordt gezegd, Shenzhen is gebouwd op de plek van één vissersdorp, of er was eigenlijk helemaal niets. Wat je hier kunt zien is natuurlijk dat er wel degelijk iets was. En het gebied wat we nu als Shenzhen betitelen, daar woonden in 1979 al 300.000 mensen. En dat had iets van 2000 dorpen. Dus dat het helemaal niets was, wordt meteen ontkracht en heeft ook absoluut gevolgen voor hoe die stad zich verder heeft ontwikkeld. Vervolgens zijn er allerlei plannen gemaakt en is Shenzhen als een maloot gegroeid, waarbij eigenlijk deze plannen allemaal achter de feiten aanliepen. Dit is het laatste plan wat nu nog steeds actief is, dus 2010-2020. Want ze zaten in die zin altijd naast als het gaat om bevolkingsgroei en economische welvaart.
Ook dit plan. Dit plan gaat uit namelijk over 11 miljoen inwoners. Terwijl we nu, nou ja, schoortvoetend is dit jaar gezegd dat Shenzhen 15, 17 of misschien 18 miljoen mensen heeft. Waarbij 5 tot 8 miljoen sowieso behoort tot de floating population. Dus dat zijn mensen die niet zijn ingeschreven bij Shenzhen en die zijn dus geen local hukou hebben. Daar komen we misschien straks nog wel op om dat uit te leggen. Maar in ieder geval die dus geen recht hebben op sociale voorzieningen zoals gezondheidszorg en scholing. Nou goed, waar staat Shenzhen op dit moment? Het interessante aan Shenzhen als nieuwe stad is dat het inmiddels, dit natuurlijk de grens van de stad is, dus het kan fysiek niet meer groeien. Het zit vast binnen zijn grenzen. De groei van de stad gaat natuurlijk wel door, dus verdichting zeker in het in de originele special economic zone, maar ook in de buitengebieden, want zo worden ze genoemd, is belangrijk. Dus het verdichten daarvan. Tegelijkertijd staat de stad onder druk als het gaat om ecologische waarden. Dat geldt niet alleen voor Shenzhen, maar voor heel veel plekken in China. Dus ze hebben een ecologische hoofdstructuur bepaald die 50% voor zorgt dat daar mag niet bebouwd worden. Los van watertekorten en overschotten van water op momenten dat het niet uitkomt, hebben ze ook te maken met dat heel veel maakindustrie, the factory of the world, dat maakindustrie wegtrekt. Omdat de lonen relatief hoog snel zijn gestegen, maar ook dat ze kunnen fysiek niet meer uitbreiden. Dus heel veel maakindustrie vertrekt, waardoor Shenzhen heeft besloten om zijn industrie op te waarderen naar high-tech en services. Ondertussen worden er ook labels opgeplakt als Shenzhen City of Design. Het is ook een low-carbon city. Dus je merkt dat er heel veel verschillende trajecten worden uitgestippeld voor deze stad die erg gefragmenteerd zijn. En wat wij in het onderzoek hebben willen doen, is met name willen kijken van wat zijn nou de krachten, hoe heeft deze stad zich ontwikkeld, wat zijn de krachten die op dit moment relevant zijn, waar zo'n stad op zou kunnen voortborduren. Dat zo'n plan, zo'n plaatje als dit, natuurlijk niet strookt met de werkelijkheid, hebben wij gemerkt in het onderzoek. En ik denk dat we heel veel discrepanties kunnen benoemen dat bijvoorbeeld stedenbouwkundige plannen zelden rekening houden met het lokale landschap, lokale bevolking, lokale economie. Dat duurzaamheidsconcepten vaak heel technocratisch worden uitgerold, even gesageerd gezegd, met doorlaatbaar asfalt en zonnepanelen, waardoor dat vaak niet altijd hevig geïntegreerd plaatsvindt. Maar ook het sociaal kapitaal, met name in Shenzhen heel veel sociale innovatie van onderop plaatsvindt, dat maar moeilijk wordt geaccepteerd of in ieder geval wordt gezien door de overheid. Er zijn dus veel contradicties of veel discrepanties in een stad als Shenzhen. En dat maakt het ontzettend boeiend ook om naar te kijken. Met name ook de uitdaging van de toekomst te benoemen. Waaronder dit plaatje. Dit is een foto genomen in een van de urban villages in Shenzhen. Het is voor mensen die in het vak bezig zijn een onderwerp, zeker als studenten en onderzoekers die heel graag naar die urban villages kijken. En met name voor Shenzhen is het extreem relevant, want 50% van die bevolking, die aantallen die ik net noemde, woont in urban villages op 5% van het landoppervlak van Shenzhen. Kortom, het is een enorme dichtheid, maar ze zijn dus economisch en sociaal cruciaal voor het functioneren van de stad. Zonder die urban villages kan Shenzhen niet functioneren. En dit zijn wel de plekken waar innovatie plaatsvindt, waar levendigheid is, waar mixed use is. Eigenlijk zoals je een stad zo inclusief mogelijk zou willen hebben. Het zijn inmiddels niet meer de plekken waar alleen laagopgeleide mensen wonen, maar ook starters, mensen die net zijn afgestudeerd. Dus het is een plek, zeker wanneer het gaat over hoe creëer je een levendige en attractieve stad in de toekomst, plekken waar goed naar gekeken moet worden. Een tweede dimensie die heel belangrijk is, zeker ook voor een stad als Shenzhen, is de sociale innovatie, maar met name ook wat ook wel Shanzai wordt genoemd. Ik spreek het ongetwijfeld niet goed uit. Maar wat heel erg gaat over dat kennis, technologische kennis, met de know-how van de maakindustrie, dus met stapjes een beetje steeds beter wordt gemaakt door niet zozeer één persoon, maar een collectief van mensen die allemaal opereren in die maakindustrie en in die zin tot producten komen die beter aansluiten ook bij de lokale markt. En die sociale innovatie is ontzettend kansrijk, juist ook als het gaat om het verbeteren van de stad in vergelijking met verschillende lagen van de bevolking. Waar ook een enorme uitdaging ligt, is het achterland van Shenzhen. Want er is eigenlijk een heel groot verschil tussen downtown Shenzhen en dat wat de buitengebieden worden genoemd, waarin je de clash tussen ruraal en landelijk nog steeds heel goed kunt zien.
En juist in deze plekken waar de afstand tussen downtowns en heel groot is, gaat het heel erg om hoe profileer je dit gebied, hoe maak je dit inclusief, hoe wordt het relevant om daar te wonen en te leven. Ik weet dat ik me aan de tijd moet houden, maar ik wil nog één voorbeeld geven, juist in relatie tot het sociaal kapitaal. En dat is een gebied dat heet Dalang Neighborhood en dat is me zeer dierbaar, want daar heb ik veel gewerkt, ook met de lokale overheden, met lokale NGO's. En Dalang Neighborhood ligt net buiten die originele Special Economic Zone. Een gebied van 36 vierkante kilometer met 500.000 mensen, waarvan de gemiddelde leeftijd tussen de 25 en de 29 is. Met slechts 8.000, 9.000 mensen die staan geregistreerd. Het is waanzinnig als je nagaat wat de condities binnen dat gebied zijn. Ook wanneer je deze foto in ogenschouw neemt, want het is een gebied wat razendsnel is verstedelijk, maar eigenlijk alleen uit fabriekscomplexen en urban villages bestaat. Dus nauwelijks plek voor openbaar domein, publiek domein, faciliteiten. En deze bevolking die behoorlijk onder druk staat door de lange dagen die ze maken, doordat ze als individu naar de stad komen. Het is belangrijk dat zij ook een plek vinden, of in ieder geval dat er na wordt gedacht over faciliteiten die aansluiten bij hun ambities, bij hun behoeften, bij hun dromen. En om even aan te geven waar ook Dalang Neighborhood mee te maken heeft, ook in de vaart der volkeren, heeft Shenzhen besloten dat er een Dalang Fashion Valley moet komen in Dalang Neighborhood. Dit is onder andere een deel van dat complex, wat bijna als een soort eiland op de bestaande context is gedropt. Met enorme infrastructuur eromheen, waar dan de creatieven moeten gaan werken. Want die creatieven willen nauwelijks komen, omdat er nauwelijks faciliteiten zijn, omdat het moeilijk bereikbaar is, omdat het een ingewikkeld deel is van de stad. Dus je merkt dat dus de cohesie of de aansluiting tussen dit deel en de omliggende omgeving moeilijk is. Dit is een heel mooi voorbeeld van een mismatch tussen de ambitie en de realiteit. Het is een hotel in dat gebied, wat dus al 3 jaar leeg staat, omdat niemand het wil uitbaten. En voor ons was dat een iconisch voorbeeld van hoe mismatch tussen ambitie en realiteit aanwezig is. In gesprekken met dus de overheid, maar ook met NGO's, hebben we heel erg gekeken van, als je kijkt naar die samenleving waar zoveel energie in zit, waar zoveel potentie in zit, ook al staan ze onder druk, maar komen ze met bepaalde ambities naar Shenzhen. Dit meisje is 16 jaar oud en maakt Thai wraps. Is er toch in Dalang Neighborhood ontzettend veel bottom-up activiteiten die echt floreren. Dus er vinden allerlei bijeenkomsten plaats. Er is heel veel samenwerking tussen vrijwilligers, NGO's, bedrijven, lokale overheid. Kortom, er zit heel veel synergie, vaak natuurlijk uit noodzaak geboren. Maar daar leeft energie en er is dus iets gaande waar je op zou kunnen voortbouwen. Met name als het gaat om hoe maak je die stad beter en anders. Even een paar snelle foto's. Dit is een bijeenkomst die we hebben georganiseerd tijdens de Shenzhen Biennale 2 jaar geleden. Met eigenlijk allemaal activiteiten juist om die energie te vieren. Het ging nog helemaal niet over stedenbouwkundige of architectonische voorbeelden, maar gewoon hoe zij gemeenschapszin creëren en elkaar weten te vinden. Met zangwedstrijden en demonstraties qua skaten, zegt het iets over de energie die er is. Afgelopen december hebben we een nieuwe bijdrage gedaan die stap verder gaat, samen met Play the City, met Space & Matter architectenbureau en Lart Buurman, fotograaf, die er ook in de zaal zit en veel van zijn foto's zitten hierin, hebben we een spel ontwikkeld waarin we migranten ook hebben gevraagd om mee te denken over hun gebouwde omgeving. Juist in die empowerment, wat dus zeg maar gebeurt nu op sociaal niveau, die weerslag zou je ook moeten betrachten als het gaat om hoe je je stad inricht en hoe je je stad maakt. En die synergie tussen die verschillende partijen, die vonden we relevant om dat te kanaliseren en te kijken of je tot kleinschalige, tijdelijke, goedkope oplossing kunt komen om juist het leven beter in te richten en nagelang hun eigen wensen en ambities. Ik denk dat het tekenend is voor wat we hebben getracht te doen in het programma, wat ook in het boek heel erg naar voren komt, met merendeels Chinese schrijver. Dat we kansen zien en mogelijkheden zien, juist om van binnenuit zo'n stad waardevol te maken en de krachten te etaleren waarop voortgeborduurd kan worden. Zoals dat sociaal kapitaal wat ik net noemde. En gezien de tijd denk ik dat ik moet afronden en wil ik graag afsluiten met Ted Lam, die architect is, maar ook oprichter van Shenzhen City, dus daar een groot voorstander van is. Dit is zijn laatste zin ook in zijn stuk. Perhaps it's appropriate to use the analogy of an egg for Shenzhen. Impacting it from the outside would provide food for others,
Denk aan allerlei bedrijven die graag gebruik maken van de capaciteit in Shenzhen. But impacting it from within would breed a real life of its own. En ik denk dat daar op dit moment Shenzhen staat. Dankjewel. Even een paar vragen, Linda. In je hoofdstuk voor dit boek, je hebt ook de inleiding geschreven en ook zelf een hoofdstuk geschreven, heb je het over die buurt Dalang, waar je het net over had, en over de migrantenpopulatie, allemaal jonge mensen, 20, 25, hooguit 30, die van het land naar de stad komen, kennen Hecht nog sterk, zijn eenzaam, makkelijk uit te buiten, lange werktijden, erbarmelijke woonomstandigheden. En dat daar ondanks de teleurgang van het sociale gevoel in die nieuwe steden toch een heel netwerk aan vrijwilligers is opgestaan om deze mensen te helpen. Daar werd ik weer heel blij van dat er toch nog steun is voor die mensen die totaal onheemd in zo'n enorme stad aankomen. Is dat typisch of is dat een blije uitzondering? In dat stuk heb ik geschreven dat het vrijwilligerschap niet alleen aan Shenzhen verbonden is, maar eigenlijk in China, dat het steeds belangrijker wordt. Ook in Shenzhen, ik heb één keer een verhaal gehoord van Mary Ann O'Donnell, die er ook al 20 jaar woont, dat een goede daad verrichten voor de stad of voor de medemens toch iets is wat vaak wordt gestimuleerd of in ieder geval wat belangrijk wordt geacht. Tijdens het diner hadden we het nog over dat je ook nu ziet dat er steeds, dat ook een jongere generatie, en daar schrijft Ted Lam onder andere ook over, de millennials die steeds meer toch ook willen delen, die hebben ze de middelen, dan willen ze dat ook, willen ze ook echt iets goeds doen voor andere mensen. Dus je ziet die wat toch vaak wordt gezegd is een kloof tussen oud en jong in China, zie je juist ook weer dat via andere routes toch ook weer op een andere manier gedijt. Dus het is niet ik zie het niet als een uitzondering, maar het zit op verschillende niveaus en verschillende lagen. En die urban villages waar je het over had, in hoeverre zijn die ook communities waar we nu zo vaak de mond voor vol hebben? Dat verschilt heel erg per urban village. Juan Du schrijft onder andere over Guangchang Village in downtown Shenzhen, wat een ontzettend goed vormgegeven, goed bijgehouden villages. Die terugreikt tot de 14e eeuw, dus een hele lange geschiedenis heeft. Waar ze echt met elkaar willen zorgen, ook voor het lange termijn perspectief. Dus geen korte termijn oplossingen, nee, want het gaat over de toekomst, de generatie van de toekomst. Maar dat is niet voor elke urban village zo. Ook daarin, net zoals we dat in Nederland ook hebben, heb je natuurlijk grote verschillen in wie is in charge. En geld speelt natuurlijk altijd een rol. Ook heel veel urban villages, degene die verdienen aan het verhuren van die plekken. Er is ook vaak wel economisch gewin in het spel. Dus er zijn verschillende vormen en typen van urban villages, ook hoe ze geleid worden. Ik ben heel benieuwd wat je in het begin zei, dat Shenzhen is opgezet als jaren geleden in China dat net begon een nieuw pad te betreden als experiment met het kapitalisme. Begrijp ik uit de veranderingen die je nu beschrijft dat ze daarop terugkomen? Of is dat alleen een proces van groei naar een nieuw soort Chinees kapitalisme? Nee, ik bedoel het meer dat, we noemen dat ook wel path dependency. Dus het moment dat je als slaapstad bent ingezet. Almere is als groeikern van Amsterdam opgezet. Almere en Shenzhen zijn trouwens even oud. Alleen iets verschillend in schaal. Dus het moment dat Almere als groeikern van Amsterdam is ingezet, is het heel moeilijk om van dat pad af te wijken. Dus het is ook met Shenzhen, is natuurlijk een special economics, was het. Maar eigenlijk, de vraag is de grens tussen Shenzhen en de rest van China. Tuurlijk, de grote steden hebben een andere positie dan de rest van China. Maar het is nog steeds wel een plek voor experiment. Maar het is niet zozeer dat kapitalisme is niet een, hoe moet ik zeggen, is geen graadmeter. Dus het gaat erom van hoe krijg je weer een unieke positie terug. Ook juist omdat Shenzhen naast Hongkong ligt. Guangzhou ligt vlakbij, aan de andere kant van de Pearl River heb je nog heel veel steden. Dus wat is je unieke element? En daar is Shenzhen weer naar op zoek. Hoe onderscheid ik me? Wat voor invloed heeft het op Shenzhen gehad dat het zo dicht bij Hongkong ligt? Ik ben er een paar maanden geleden geweest. Je kon gewoon vanuit Shenzhen de boot nemen en ter plekke een visum aanvragen. En ineens was je er. Ja. En dat moet een invloed hebben gehad op de mentaliteit en de groei en de ondernemingszin wellicht.
Nou, het is nog steeds zo dat 70% van de FDI in Shenzhen, Foreign Direct Investment, dus het financiële, komt uit Hongkong. Dus Hongkong en Shenzhen hebben een hele, financieel zijn ze zeer nauw aan elkaar verbonden. Hongkong of Shenzhen heeft ook goed gekeken naar stedenbouwkundige modellen van Hongkong. Dus ook daarin zie je, dat kun je, nou ja goed, misschien niet op het eerste gezicht, maar zeker wel zitten daar parallellen. En wat ook natuurlijk speelt is dat Hongkong was natuurlijk ook heel lang maakindustrie. Dat is uiteindelijk verschoven naar Shenzhen. Shenzhen is in die zin heeft een groot deel overgenomen en vervolgens schuift dat nu weer door naar het achterland. Want nu gaat Shenzhen inzetten op diensten en, ja. En waar gaat de maakindustrie dan naartoe? Die gaat nu al naar Bangladesh en naar Vietnam en sowieso ook naar het achterland van China. Dus het schuift op en het gaat natuurlijk op zoek naar lagere lonen. Tot slot wordt wel eens gezegd, wij zijn zelf debet aan de vreselijke vervuiling van China, want wij in het Westen willen ons volgende plastic poppenhuis of onze zomersandalen, noem maar op, wel hebben, maar vooral de last van het maken daar laten plaatsvinden. Wat vind jij daarvan? Dat is ten dele waar. Tegelijkertijd zie je natuurlijk gewoon een maatschappij die zich heel snel ontwikkelt. Waarbij je een middenklasse krijgt, waarbij mensen hoger opgeleid zijn, meer middelen hebben ook. Dus ook zij willen graag een auto en ook zij willen graag een eigen huis en ook zij willen graag voorzieningen. En natuurlijk, dit soort discussies komen heel vaak aan de orde van wat als al die Chinese kinderen aan de Pampers gaan. Ja, maar goed, dat is... Moet er niet aan nou ja, goed, ja, nou ja, dat, maar ja, dat is... Bergen! Ja. Maar goed, dat heb ik ook een keer met een burgemeester besproken. Hij zei, ik kan mijn mensen niet verbieden dat ze in een auto rijden. We moeten gewoon door die fase heen en dat doen we veel sneller dan jullie. Maar wij gaan, dat is wel het pad wat we moeten volgen. En nu, je merkt natuurlijk sowieso wel al dat door de vervuiling en ook dus dat ze een tekort hebben aan allerlei middelen, daar wordt nu wel alweer op gehandeld. Alleen ja, er is wel nog een hele lange weg te gaan als het gaat om die vervuiling een nieuwe koers te laten wenden. Want het is vrij heftig. Je boek verschijnt bij NAI 010. Ja. Wanneer is het, het is een pdf beschikbaar, maar het echte boek, wanneer is het in de winkel? Wij hopen volgende week. Wij gaan uit van volgende week. Wij gaan uit van volgende week, heel goed. Linda Vlassenrood, dankjewel. Graag. Onze volgende spreker is een architect, Marijn Schenk van Next Architects. Wij kennen elkaar al heel lang, Marijn. Volgens mij was ik Rijksgecommitteerde bij jou afstuderen, was het niet? Oh nee, ik was jurylid van de eerste prijsvraag waar jullie als pas opgericht bureau aan meededen voor Bouwfonds. Dat was dus wanneer? 1998. Nou, niet eens zo lang geleden. Je bent nog heel jong. Next is een van de grootste buitenlandse bureaus in China. Marijn zal een prachtige statistiek laten zien, of een grafiek, waarbij je ziet hoe jullie opdrachten daar enorm zijn toegenomen. Zij hebben ook iemand vast in China, John van der Water. John had hierbij kunnen zijn, waarde het niet... Oeh, hoe zet ik hem uit? Behalve dat het in Beijing nu, natuurlijk nu midden in de nacht is, en ik had het hard niet om John uit zijn bed te houden om met ons te skypen. Dus Marijn heeft de honneurs waargenomen. Nog even een woord vooraf, Marijn. Jullie hebben ook net een boek uit. Dit is de Engelse versie. You can't change China, China changes you. Over hun belevenissen, die echt niet allemaal even leuk zijn, maar wel heel interessant. En het boek is ook hier buiten straks te koop. Marijn Schenk. Dankjewel, Tracy. Breathing Home, Startup Home is de titel van ons laatste project in China. Daar kom ik zo op terug. Maar ik begin even met de start, hoe wij in China terechtgekomen zijn. Ik vind dit plaatje wel leuk, want soms als ik het aan mensen vertel, dan zeggen ze dat het klinkt wel zoals een soort van stripverhaal. Maar dit was een krantenkop, een jongensdroom. Dat is ook een soort stripverhaal. Dit was vlak nadat wij die prijsvraag wonnen waar Tracy in de jury zat. We waren met z'n vieren afgestudeerd en vastbesloten om de wereld te veroveren en om maar gelijk de daad bij het woord te voegen, besloten we op reis te gaan en gingen we in de laatste 4 maanden van het millennium, de laatste 4 maanden van het jaar 99, vrijwel alle grote steden op aarde af.
Rem Koolhaas had net het essay Generic City geschreven, waarin hij een visie ontvouwde over de hele wereld als een generieke stad, waarin alles hetzelfde zou worden. En wij dachten, nou, dan moeten we daar naartoe. 125 dagen de wereld rond, beginnen bij Afrika, oostwaarts, en uiteindelijk eindigden we op 31 december 1999 op de Copacabana. Dat is een mooi eindpunt. En tijdens die reis merkten wij dat we overal op verschillende manieren ontvangen werden, maar met name in China, dat er voor ons, broekies die we nog waren, ontzettend veel belangstelling was, belangstelling voor wat we deden, belangstelling wat wij in andere landen hadden gezien, een enorme honger bij de mensen die we daar spraken op de universiteit over hoe dat nou zat met die verstedelijking en wat dat zou opleveren voor de wereld. Toen we terug waren in Amsterdam begonnen we met, als bureau natuurlijk met dakkapellen en serres en dat na een aantal jaar dachten we dat die wereld verhogen, dat ligt toch nog wat verder weg. Maar de contacten in China bleven. Met het resultaat van de reis maakten we tentoonstellingen, werden we uitgenodigd voor lezingen. En permanent was er die vraag vanuit China van wat vinden jullie er nou van en wat kunnen we, wat vertel ons even hoe het gaat. Dus in 2003 dachten we van ja, dan moeten we dan ook maar daar een bureau starten. En we gingen met z'n vieren weer terug op zoek naar een partij om samen te werken. Die vonden we. Het is een architectenbureau en uiteindelijk besloten we dat John, die staat hier, dat hij dan daar als partner, gelijkwaardige partner met het bureau zou gaan samenwerken. En dat ging best goed. En toen we uiteindelijk ontdekten dat we heel veel prijsvragen wonnen, maar dat het bureau dat allemaal natuurlijk ging uitwerken, hebben we de beste architect van het bureau gevraagd om een nieuw, samen met ons een nieuw bureau te starten, Next Architects China. Dus Chao Fei. En dit is John, op een recente foto. En inmiddels zitten er een man of 40 in China voor Next Architects China. En ja, met een enorme productie van grote woongebouwen. Dit is een recent museum, het Rozenmuseum, is vorige week geopend. Het operahuis van Hunan. Dit is nog een ontwerptekening, dit is een foto. Cultureel centra en binnenkort klaar de Lucky Nut Bridge in de stad Changsha. John heeft dat allemaal, hoe dat dan gaat en hoe je die dingen voor elkaar krijgt, mooi omschreven in dat boek. Dat kunnen jullie allemaal kopen. Maar wat we belangrijker vonden is dat we naast het maken van al die hele mooie, glimmende, prachtige gebouwen ook een soort een maatschappelijke agenda konden ontwikkelen. Dat we niet na een aantal jaar terugkomen en zeggen van nou, dit hebben we opgeleverd, maar dat we ook misschien wat meer kunnen doen. Het begin daarvan staat in het boek. Maar er lag een kans een tijdje geleden om daarmee verder te gaan met een uitnodiging van de Beijing Design Week om een bijdrage te leveren voor de tentoonstelling Across Chinese Cities, China House Vision in Venetië in de Biennale. En die ging 3 weken geleden open. Daar wil ik iets meer over vertellen. House Vision is een Aziatisch principe wat in Japan is gestart, waarbij er Japanse architectenbureaus samen met industriële producenten samen gaan werken aan nieuwe producten. En de Japanse curator, hij is nu in China doorgegaan en heeft 9 Chinese bureaus, waaronder wij, gevraagd om een concept te ontwikkelen voor een industriëlere benadering van het wonen. Wij waren niet zo geïnteresseerd in een echt industrieel woonproduct te maken, maar met name wel om een antwoord te formuleren voor die enorme groei. Nou, die is nu vanavond al een paar keer genoemd en zal straks denk ik nog wel een aantal keer terugkomen. Die enorme verstedelijking op naar een urban billion in China. Hoe ga je met die verstedelijking om? Hoe kan je een antwoord bieden op de huisvesting die nodig is? Ook als je weet dat het leven in die steden steeds moeilijker wordt, enorme milieuproblemen komen. En dat de grootste groep die huisvesting moet krijgen, dat noemen ze de Ant Tribe. Dat zijn jonge mensen die opgeleid zijn, die besluiten om in de stad te blijven. Dat is een enorme kentering. Vroeger was het zo, of nog niet heel lang geleden was het zo, dat je in China bleef je bij je ouders wonen tot je ging trouwen. En nu met die verstedelijking gaan heel veel mensen blijven in de stad. Die zijn nog niet kapitaalkrachtig, hebben wel een opleiding, werken loeihard en wonen in erbarmelijke omstandigheden. En
De N-tribe, dat woord zegt het al, gaat ook heel erg over de collectiviteit die daar onderdeel van is. Dat werd net ook al door Linda even aangestipt. De kracht van die mensen om toch samen wat van het leven te maken. En de volgende laag die erin zit is de enorme erfenis die er is van de postcommunistische architectuurperiode. Net vond ik het even tijdens het eten over dat alles wat er gebouwd is vanaf de jaren 80, 90 is echt crap. Daar kan je heel weinig mee, maar wat er daarvoor gebouwd is, heeft een vrij robuuste, stevige structuur. Het is wel de tendens, het is eigenlijk vrij zonder uitzondering wordt alles in China gesloopt en weer opnieuw gebouwd. Er wordt heel weinig, blijft er staan. En wel het idee dat we misschien toch een antwoord moeten formuleren waarbij je kan zeggen dat die vrij robuuste skeletten van die gebouwen wel hergebruikt konden worden. Dus we pakken die groei op die er ligt, we pakken dat milieuprobleem op, de huisvestingvraag voor de N-tribe en de erfenis van die casco's. En we dachten, kunnen we dat allemaal niet bij elkaar pakken en daar één oplossing voor verzinnen? Dus we hebben de existing housing stock, die is gaandeweg getransformeerd, functioneert niet meer. Die wordt vrijwel altijd gesloopt, kunnen we die niet strippen, het skelet hergebruiken en eigenlijk een nieuwe invulling maken. En kunnen we die invulling dan niet zo maken dat het eigenlijk een filter wordt voor de buitenwereld? Dat het, alles wat van buiten komt, zowel het zonlicht, het regenwater, maar ook de luchtvervuiling, kunnen we niet iets maken wat dat omdraait? Wat het zonlicht benut om elektriciteit te maken, wat de smog kan transformeren of in ieder geval in zich op kan nemen. En wat de lucht kan zuiveren en het water kan opslaan. Als je zo'n soort filter kan maken en de gevel eigenlijk kan opbouwen uit een systeem, kan je dan die skeletten niet opnieuw inpakken. En kan je dan in plaats van dat ze nu hun energie aan alle kanten verliezen, doordat ze niet goed geïsoleerd zijn, kan je niet iets maken wat op allerlei manieren de energie juist benut en binnenhaalt. En kan dan datgene wat je dan als schil maakt, kan dat dan niet gelijk eigenlijk die private zone zijn voor de woningen? Want privacy is een enorm probleem. Dat zag je net in die stapelbedden. Iedereen woont bij elkaar, op elkaar, door elkaar. Voor die N-tribe met name staat tegenover de collectiviteit ook de behoefte op eigen plek. Dus we hebben een systeem bedacht van een gevelelement, wat je vervolgens kan uitbreiden met functies, met een douche of een bed of een keuken. Of je kan het helemaal laten groeien dat het een mini-huis wordt. Een mini-huis, want 8,5 vierkante meter is in China voor die N-tribe best wel goed. Als je al die elementen kan schakelen en je kan ze industrieel produceren, want er ligt zo'n grote vraag dat er massa er is om dat te doen, dan kan je die koppelen en dan kan je die skeletten inschuiven. En wat je dan krijgt is dat je een systeem ontwikkelt waarbij het hart van het gebouw overblijft om die collectieve activiteit te dragen, waarbij de private zone aan de gevel ligt, waar de negatieve aspecten van de buitenwereld worden afgescheiden. In 1999 hadden wij die droom om de wereld te veroveren. Nou, nu, dit is weer een nieuwe droom, of op deze manier ook ons bijdrage kunnen leveren aan die grote problemen die er in China spelen. En dit was de maquette in Venetië, die trok veel bekijks. Hoe dat dan kon gaan werken. Dank jullie wel. Marijn, waarom wordt altijd alles gesloopt? Zijn ze zo geobsedeerd door het nieuwe? Of zien ze niet de kwaliteiten in van die robuustere structuren van een paar decennia geleden? Sowieso, de kwaliteiten van nieuw is goed in China. Heel vaak, bijna altijd. Het gevoel van nostalgie is heel erg beperkt tot zeg maar, de echte bijzondere dingen. Maar voor de rest is het oude staat voor een oude tijd en niet voor de vernieuwing en het opklimmen van het volk. Dus vanuit dat opzicht wordt heel veel gesloopt. En alle foto's zijn natuurlijk bekend van dat ene pandje wat er nog staat, dat er een grote stad eromheen oprukt. Ja, de zogenaamde spijkerhuizen, hè? Ja. De neelhouses. Ja. Ja. Dus één stoere individu die zich verzet tegen het systeem en er wordt alles om dat huis heen gesloopt. Ja. Maar het is aan het kenteren, merken we. En het was toevallig dat onze tentoonstelling zit in het centrum van Venetië, in een oud palazzo. Maar de hoofdtentoonstelling voor China, zeg maar de nationale inzending, zit op het arsenaal. En die ging ook helemaal over behoud en over het gebruiken van de hutongs. De hutongs zijn natuurlijk langzaam wordt gewaardeerd cultureel erfgoed.
Dus het richt zich nog wel op de dingen die waarvan het langzamerhand vanzelfsprekend wordt om die te behouden. Maar ja, er is in China geen arbeid, is geen probleem. Dus er is ook geen economische noodzaak om dingen te transformeren. Want vaak is het, als arbeid niks kost, kun je net zo goed weghalen en opnieuw bouwen. Ja. En hoe komt het dat waar komt deze kentering vandaan in de samenleving dat er een nieuwe generatie is van jonge mensen die voor het trouwen het huis verlaat en op zichzelf gaat wonen? Want dat is nou weer een nieuw soort floating population in China. Je hebt de migranten die naar de stad komen, al dan niet met verblijfstitel. En nu een hele nieuwe doelgroep op de markt, om het zo te noemen, die ook op zoek is naar een plek. Ja, dat heeft toch te maken dat de mensen willen zijn waar het werk is. En dat de toegang tot onderwijs is, die drempel is enorm verlaagd. Dus er zijn veel meer mensen die onderwijs kunnen krijgen. Dat onderwijs, met name het voortgezet onderwijs, vindt natuurlijk plaats in de steden. En omdat daar het werk is, besluiten veel meer mensen om daar te blijven. Dus die arbeidsmigratie in de eerste generatie waren mensen die op het land waren gewend om te werken. En naar de stad gingen om werk te zoeken. Deze generatie zijn mensen die opgroeien buiten de stad, naar de stad gaan om onderwijs te krijgen en dan daar het werk zoeken. En niet meer teruggaan naar het dorp buiten de stad. Het verbaast me als ik hoor over de gigantische trek naar de stad in dit deel van Oost-Azië. Alleen al 177 miljoen in de laatste paar jaar volgens de World Bank. Als er gebouwen leeg staan, waarom worden die dan niet eerst gebruikt? Of is dat een heel simpele westerse redenering? Zo'n hotel, wat Linda liet zien, dat is waarschijnlijk... Ik denk niet dat ze in China een soort principe kennen van om dan een hotel, of zo'n hotel te gaan kraken om te gaan wonen. Terwijl degene die het als hotel gebouwd heeft, het niet zo snel aan denkt om te zeggen, nou, dan laat iedereen er nou maar in gaan wonen. Ik weet niet precies hoe het zit, maar ik kan me voorstellen zoals wij denken, een leegstaand gebouw gaan we kraken, want er is woningnood. Dat, die ongehoorzaamheid, die is, die lijkt me niet Chinees. Nog niet, kan nog komen. Niet. Begreep ik goed dat je zei dat Next als een van 9 Chinese bureaus werd uitgenodigd om hier bijdrage in te leveren? Wordt Next in China als een Chinees bureau gezien? Ja, dat is grappig. Inmiddels is dankzij dat we nu ook een volwaardig Chinese partner erbij hebben, zijn we ook een Chinees bureau. Op dit moment is John de enige westerse architect op het bureau daar in China. Je hebt helaas niet die grafiek laten zien die in het boek staat. Ja. Kunnen we zo snel even vinden en even ophouden? Het is echt fantastisch om te zien hoe jullie in China in opdrachten gegroeid zijn. Het deed me afvragen. Het begin is 2004, als ik het goed heb. En dit is 2012. En dat is 2012, ja, dus we zijn hier. Ja. Het is ongelooflijk hoe jullie grote opdrachten in China hebben kunnen krijgen. Hebben jullie iets wat zij wensen of is er niet een heel groot wantrouwen tegen westerse architecten die binnenkomen en alle mooie opdrachten in de wacht slepen? Nou, zoals John het uitlegt, is er een tijd geweest dat de westerse architectuur naar binnen werd gehaald en die werd ver-Chinees. Dat was in de jaren 90. Dan werd een soort Chinese tempel op het dak gebouwd. Die torens die kan je af en toe nog zien, maar veel zijn al weg. Vanaf begin jaren 2000 is er een soort, met het openen van de markt, een enorme belangstelling geweest om westerse architecten binnen te halen. Voor de Olympische Spelen natuurlijk allemaal, maar ook overal, elke gemeente verderop, wou ook dan de grote westerse architect binnenhalen. En John werd toen af en toe gevraagd om maar gewoon mee te gaan naar een presentatie, want er stond er een blonde Europeaan bij en dan gaf extra punten, ook al had hij niks met het ontwerp te maken. Vrij recent begint daar toch een enorme, is daar een verandering gaande. En die komt eigenlijk door de uitspraak van de president, no more weird buildings. Heeft hij een jaar geleden gezegd, dat is een soort decreet. En dan gaan alle burgemeesters in het hele land leggen alle bouwprojecten stil. Want hij heeft niet verteld wat een weird building was. En dus niemand weet het. Maar iedereen is doodsbang iets te doen wat de grote man had gezegd dat je juist niet moest doen. Dus die brug van ons, die hing, pretty weird. Ja, die hing aan een lijntje. Maar toen werd gezegd, maar het is geen gebouw.
Daar ben je goed doorheen gekomen. Ja, ja, maar dat is wel, heeft wel betekend dat heel veel grote westerse architecten bouwprojecten stil werden gelegd of gecanceld werden. En westerse? Westerse, Europese, Amerikaanse architecten. En dat loopt eigenlijk parallel met dat er een opkomst is van Chinese architecten die allemaal op Harvard en Princeton en TU Delft hebben gestudeerd. En lopen bij TU Delft naar binnen, ik weet niet hoeveel percentage, maar een heel groot deel Chinezen zit daar. Al die mensen die goede, gedegen opleiding hebben gekregen, die komen terug en die kunnen dat gewoon natuurlijk gewoon beter, weten beter hoe je daarmee om moet gaan. Dus de kentering is gaande en er is ook veel meer belangstelling nu voor een meer lokale architectuur. En dat straalt weer internationaal af. Wang Xu, een van de Chinese vooraanstaande architecten, heeft de Pritzkerprijs gewonnen 2 jaar geleden. Dat is wel een soort kenmerkend voor een verandering. Het is niet meer alleen maar Saadiet en Stephen Hall enzovoorts die daar hun gebouwen neerzetten, maar er is wel degelijk een verandering in de markt gaande. Zou het kunnen zijn dan dat de dagen van de westerse architecten in China geteld zijn? Nou, ik denk dat het nodig is. De stap die wij hebben gemaakt door eigenlijk te zeggen, we gaan niet meer een puur westers bureau zijn, maar we zijn gewoon daar. Er zitten ook bijna alleen maar Chinezen. We hebben ook een Chinese compagnon die gewoon de helft van het bedrijf is. Dat is een deel van de sleutel naar het succes wat het bureau in China nu heeft. En dat is nodig om daar voet aan de grond te blijven houden? Dat is nodig om in ieder geval die stroomopdrachten te houden die je nodig hebt met zo'n groot bureau. En als je een Chinees bureau bent, dan betekent dat jullie wel silly buildings kunnen maken? Nou, weird buildings. Nee, niet helemaal. Die oproep van de president was vooral ook gericht op mensen die in dat kielzog van die icoongebouwen ook hele rare dingen gingen doen, maar niet zo goed waren als Saadiet, maar toch dan zoiets gingen doen. Dus dan kreeg je enorme gebouwen voor een bank die eruit zagen als een grote munt. Of een muziekgebouw dat eruit zag als een piano. En ik heb ook foto's gezien in, ik geloof in een Engelse krant, toen die decreet werd uitgevaardigd van een gebouw in de vorm van een theepot. Ja. Nou ja, niemand wist eigenlijk wat hij nou bedoelde. Of het nou daarom ging. Of, maar voor de zekerheid. Voor de zekerheid dat doen we niet alles meer. Stoppen. Ja. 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 Een wonderlijk klimaat voor een architect. John van der Water sprak ik ook van tevoren. En hij zei, nou, het is toch echt heel moeilijk om hier te werken, omdat architecten worden gevraagd voor een idee. Maar als het aankomt op uitvoering van het idee, is eigenlijk de kennis en inspiratie van de architect nergens meer in het bouwproces te bekennen. Nou, wat een groot probleem is, dat ze in de speculatieve markt, omdat er zo'n enorme verstedelijking is, zijn natuurlijk daar ook heel veel mensen die heel snel geld willen verdienen. Dus gewoon een gebouw beginnen te bouwen of een architect opdracht geven zonder dat ze weten wat het moet worden. En het kan heel goed gebeuren dat je gaandeweg dat proces, dat het van woningbouw naar kantoorgebouw gaat en dan weer een hotel wordt. Dus ze willen vooral het plaatje aan de buitenkant. Dus dat is ook een reden waarom wij proberen vanaf dat soort werk meer naar de culturele gebouwen te gaan. Omdat je vanuit de culturele gebouwen natuurlijk wel weer meer middelen hebt om er architectuur van te maken. Ik heb bewondering voor jullie volharding en ook voor de bijzondere dingen die jullie daar hebben gemaakt. Dus kennelijk is het toch de strijd waard geweest. Ik denk het wel. Ja. Marijn Schenk, dankjewel. Dankjewel. Van meet af aan is een van de vaste partners van Stadsleven Film Instituut AI geweest. Elke keer hebben we iemand van AI, zoals vanavond Leo van Hee, soms Romy Albers, soms Anke Belt, die een fragment uit de collectie laat zien en daar iets over vertelt. En dat gaat nu Leo van Hee doen. Zie, voor de uitnodiging weer. Het is altijd een plezier om hier te zijn. En ik denk dat ik vanavond de enige op het podium ben die nog nooit in Hongkong of China is geweest. Maar daar kom je mee weg, want zoals zoveel steden in de wereld ken ik de stad wel uit de film. We hebben een klein filmarchief, bescheiden filmarchief, 40.000 titels. Dus je komt een aardig eind. Ik zat zo vanmiddag te denken van wat ken ik allemaal van Hongkong uit de film, behalve het fragment van wat we vanavond gaan laten zien. En ook hier, nu ik hier zit, schieten steeds meer titels en gebeurtenissen door mijn hoofd. De killer van John Woo bijvoorbeeld, Heroic Bloodshed in Hongkong. Met die fantastische bootscène in de haven uit het begin van de film.
Of de films van Wong Kar-wai, In the Mood for Love, Hongkong in de jaren 60. Wie heeft hem niet gezien? Of wie heeft hem wel gezien, kan ik beter vragen. Kijk, dat mogen er nog meer worden. of Chongqing Express, dat zich afspeelt in de Chongqing Mansions. Een complex van winkels, guesthouses en restaurants waar de mensen dicht op elkaar leven, maar iedereen toch eenzaam is. En ik zat net even op mijn mobiele telefoon te kijken. Ik dacht van ja, wat is er allemaal aan films? Wie is er nou echt een hele belangrijke partij geweest in Hongkong als het gaat om filmproductie? De Shaw Brothers natuurlijk, producent van menig martial arts film. En ook van co-producent van Blade Runner. En als je naar Blade Runner kijkt, dan zie je dat die Asian look heeft die film. Die is waarschijnlijk toch onder invloed van de Shaw Brothers erin gekomen. Maar we blijven vanavond iets dichter bij huis. De Nederlandse filmmaker en beeldend kunstenaar Gerard Holthuis maakte eind jaren 90 de film Hongkong, tussen haakjes, staat er? Nee, HKG. Waar we, ja, ik zeg het elke keer, helaas slechts een fragment van gaan zien. 8 minuten. De volledige film van bijna een kwartier vindt u online. Ik wil het niet te veel over vertellen, ja dat zeg ik natuurlijk wel, maar ik vertel toch altijd iets meer. Behalve dat je manier van kijken naar een stad op zijn kop zet. Normaal ben je gewend eigenlijk om van boven naar beneden te kijken. We kennen allemaal de imponerende helikoptershots waar de gemiddelde Hollywood blockbuster zijn steden mee introduceert. En hier kijk je juist van beneden naar omhoog. Dus je kijkt vanuit de stad. Nou, waar het allemaal om draait, is het oude vliegveld, ik hoop dat ik het goed uitspreek, Kai Tak, dat in Hongkong lag. Het bestaat niet meer. Eind jaren 90 kon je daar dus niet op instrumenten landen. Piloten moesten eerst visueel contact maken met een soort van marker op een berg en vervolgens daar recht op afvliegen om tenslotte op het juiste moment de stuurknuppel om te gooien en om te landen. Dat moet echt een horrifying experience geweest zijn om daar te landen. Wie heeft dat gedaan in de zaal? Ja, maar eind jaren 90 dus, hè? Dus op dat vreselijke vliegveld. Aantal mensen toch wel. En kunt u dat beamen, hoe heftig dat was? Leuk, spannend. Ja, nou, ik lees hier dat in het History Channel programma Most Extreme Airports het op de 6e plaats stond van de meest gevaarlijke vliegvelden ter wereld. Nou, dat maakt natuurlijk direct nieuwsgierig wat de top 5 was. Maar goed, wat je ziet, dat zijn absurd laag overvliegende vliegtuigen. Onnatuurlijk groot, alsof ze over de straatbeelden heen geprojecteerd worden. En ook de beelden van de stad, die ronduit fascinerend zijn, en haar bewoners, daar is ook iets mee aan de hand. Zwart-wit, soms versneld, soms weer vertraagd. Ze lijken wel afkomstig uit een andere tijd. En bij sommige shots in de film, er zit één shot, vlak voordat we eindigen, moest ik onwillekeurig denken aan, dat heet een Phantom Ride, het zogenaamde Phantom Rides. Dat was iets uit de beginperiode van de stille film, begin 20e eeuw, waarbij de camera's waren toen nog gigantisch en loodzwaar. En als je dan zeg maar beweging wilde suggereren, dan zette je hem op een rijdende tram of trein. En op die manier kon je toch zeg maar beweging vangen in beeld. En in Hongkong zit ook zo'n shot. Ik dacht van ja, het lijkt wel alsof het veel, veel, veel ouder is dan zeg maar eigenlijk het tijd van waarin de film gemaakt is. Maar goed, ik heb al veel te veel verteld. We gaan gewoon kijken. Ik hoop dat Baptiste, maar daar hebben we het van tevoren al over gehad, het geluid lekker hard zet. Zodat jullie allemaal de sensatie van een laag dalende, laag overvliegende Boeing 747 kunnen gaan voelen. Veel plezier.
Dankjewel, Leo. Wat betoverend mooi. De hele film is 15 minuten. Dus eigenlijk net twee keer zo lang als dit. Ja, klopt. Hij is volgens mij te vinden op de website van Impact, onder andere. Het film- en videofestival uit Utrecht. Dus google hem en als het is, kom je hem tegen. En soms duidt hij nog wel eens op in onze programmering. En staat hij op de site van AIE nog volledig te zien of alleen bij Impact Festival? Op dit moment alleen bij Impact, maar ja, wat ik zeg, soms laten we dit soort films ook weer terugkomen in onze programmering. Dus ik hoop dat we binnenkort ook weer een mogelijkheid hebben. En dan zal ik dat zeker ook even aan jou doorgeven. Ja, heel graag. Ja. Dankjewel, Leo. Prachtig, prachtig. Onze volgende spreker is Neville Mars. Nederlander van oorsprong, maar spreekt niet zo heel vaak Nederlands meer. Toch vaker Chinees, want hij woont in Shanghai. En hij gaat ons iets vertellen over zijn praktijk om te proberen China aan de eco-cities te krijgen. Als ik het even kort door de bocht mag zeggen. Neville Mars. Heel veel dank, Tracy. En leuk om hier te zijn. Inderdaad, ecosteden in China. Daar gaan we het over hebben. Dit is Koevoorde. Een van mijn meest favoriete vestingsteden. Prachtig ontworpen, geplande stad, waarbij de techniek eigenlijk vooruit stond en liet zien hoe je de natuur kon domineren. Hoe je eigenlijk precies kon krijgen wat je wou bereiken. Een landschap gedomineerd door steden, waarbij flexibiliteit volledig niet aan de orde is. Nou, wat mij betreft is dit model typerend voor de ecostad van vandaag en hoe we er nu over denken. Onze concepten zijn nog steeds gebaseerd op dit idee van een soort van autarkie, zelfstandigheid en naar binnengekeerdheid. Terwijl in werkelijkheid we te maken hebben met een landschap in Azië en vooral in China wat volledig versplinterd en gefragmenteerd is. Dit is een plaatje van Beijing en Tianjin, wat we met opzet zo in een ronde cirkel hebben gepakt, omdat we eigenlijk na 13 jaar onderzoek tot de conclusie zijn gekomen dat het niet meer mogelijk is om op een zinvolle manier die grens van die twee steden te bepalen. Ze zijn in elkaar overgelopen. En binnen deze soort van suburbane context tussen die twee megasteden, elk van over meer dan 10 miljoen inwoners, moet je op de een of andere manier een aantal, liefst 100 nieuwe ecosteden gaan bouwen over de volgende 15 jaar. En die moeten dan dat landschap duurzaam maken. Nou, daar zit natuurlijk een duidelijke contradictie. De schaal is de eerste grote uitdaging. De tweede is snelheid. Dit zijn de twee nieuwe megasteden Chengdu en Chongqing in Sichuan, in het hart van China. En we kijken naar een korte animatie, een snelle animatie, snelle animatie van 18 jaar verstedelijking. Ieder beeld is 1 jaar uitbreiding. En wat je kan zien is dat die twee steden eigenlijk op een soort van organische manier naar elkaar zijn toegegroeid. Dat betekent dat ondanks dat iedere vierkante meter binnen dit landschap volledig gepland en ontworpen is, aan de regelgeving voldoet, et cetera, zich wat wij noemen een MUD, een market-driven unintentional development, een organische groei heeft plaatsgevonden. En dit soort organische groei, dit soort suburbanisatie, is feitelijk indicatief voor wat er mondiaal plaatsvindt. Dat maakt China in het bijzonder interessant, want als we dit megaprobleem in China kunnen oplossen, dan hebben we een model voor de wereld. Dus in zoverre zou ik willen zeggen, China is een soort onvrijwillige gedachtenleider. Bad translation. Oorspronkelijk was het een involuntary thought leader. Dus als China, die nu in een hoekje gedrukt is door het Westen om ecologie op te lossen, als dat lukt, dan hebben we inderdaad een toekomstmodel te pakken. Dat betekent dat we niet meer naar de kaart kunnen kijken als een soort van stippen, steden als stippen op de kaart, die een soort abstracte plek aangeven. Maar in werkelijkheid moeten we gaan kijken naar wat er tussen die stippen plaatsvindt.
in dit geval een soort mega verstedelijkt gebied met de dichtheid van bijvoorbeeld een Amerikaanse stad, maar op de schaal van zeg maar heel Frankrijk. Dat kwamen we tegen toen we voor het eerst met mijn kleine kantoortje naar Beijing verhuisden en we de opdracht onderzochten. Wat gaat er gebeuren als je 400 nieuwe steden, elk van 1 miljoen mensen, wil bouwen voor het jaar 2020? En het eerste wat we eigenlijk tegenkwamen is dat die 400 miljoen mensen zich al aan het verstedelijken waren, maar in één megalomaan gebied, een echte megapool. Dat is vooral zo lang onder de radar gebleven, omdat dat voornamelijk in het platteland gebeurt. Je ziet hier een aantal van dit soort dorpen die bijna tegen elkaar, bijna aan elkaar gekoekt zijn. Dat betekent dat in de eerste fase, zo 15 jaar geleden, een sterke teneur was, een trek van het platteland naar de stad, de opkomst van de megasteden in China. Maar nu is er een reverse migration, een terugkeer van de grootsteden naar het platteland. En je ziet het vooral aan de kleine blauwe daken. Die kleine dorpen zijn nu ook aan het verindustrialiseren. Dat levert een soort bizarre hybride op. Steden zonder grenzen, waarbij ook de functionaliteit volledig ontraceerbaar is. Het is zowel platteland als stad als industrieterrein. Met bijzondere fenomenen als de bekende ghost towns. We hadden het er al kort over. Veel van die appartementen zijn wel in het bezit van mensen die misschien nu nog in de oude stad wonen en nog niet bereid zijn om te verhuizen naar een gebied waar niks te halen valt. Dus snelheid is de tweede grote uitdaging. Als je naar Beijing kijkt, betekent dat bijna een verdubbeling van het footprint. Paars is 2000 en geel is 2010. Die stad heeft zich dus bijna verdubbeld en Shanghai heeft zich helemaal verdubbeld in slechts 10 jaar tijd. Dat betekent dat het bouwen van individuele kleine of zelfs grotere ecosteden in dat suburbane gebied, die verstedelijking, die periurbane, exurbane verstedelijking alleen maar aanwakkert. Dus de verschuiving van mooie, geconcentreerde, gezonde steden naar een versplinterd terrein wak je met dit soort ecosteden alleen maar aan. Mijn conclusie is nogal hard. Geen nieuwe steden. Een moratorium op nieuwe steden, inclusief ecosteden. Het enige wat we nog kunnen bereiken is pure verdichting, densification van de bestaande entities. Nou, dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Ik heb een aantal voorbeelden meegenomen om aan te geven hoe dat zou kunnen werken. Dit is een stad in Shenzhen, daar hebben we in de eerste presentatie van Linda veel over gehoord. Een megastad waarbij de grenzen al bereikt zijn. Alles wat wit is op deze afbeelding is feitelijk is berg. Dus zelfs dusdanig steep dat je daar niet meer op kan bouwen. Dus dat gebied is vol. En als dan de opgave is om dat kleine industriegebiedje daar tot een ecostad te maken, dan moet je wel indikken. En ons voorstel was eigenlijk, in plaats dat we nou dat verstedelijkingsproces, dat opeten van dat groengebied gaan ondersteunen, willen we het proces omkeren en letterlijk die groenzones van die bergen naar binnen trekken. En groengebieden eigenlijk door dat verstedelijk terrein laten lopen om een soort van nieuwe corridoren te creëren. Hier zie je de eerste renderings van dat plan. Die groene corridoren worden eigenlijk de backbone, de ruggengraat van je nieuwe ecostad. Nou, dat kost geld. Er moet een soort veel overtuigingskracht moeten de ontwikkelaars worden overreed dat die vierkante meters goed te benutten zijn. En het belangrijkste argument is eigenlijk dat duurzaamheid nog in dusdanig in zijn kinderschoenen staat dat heel veel technologie binnenkort vrijkomt. En daar heb je vierkante meters voor nodig. Dus als je een soort groene backbone hebt, een groene ruggengraat hebt, dan kan dat ook een flexibiliteit opleveren voor de lange termijn. Ik was kort geleden in Shenzhen en de realiteit, dat is vrij bijzonder, is
gek genoeg heel dicht bij de eerste renderings die we toen gemaakt hebben. Het is een hybride van landbouw, hoogbouw en een soort urban village-achtige condities. Een tweede opgave laat zien dat met indikken ben je er nog niet. In Tianjin werden we uitgenodigd om hier een green CBD te maken, een groen stadshart te maken. Maar wat je in de satellietfoto heel duidelijk ziet, is dat de hele omgeving extreem vervuild is. Dus we hebben alles ingezet om die ene landtong daar perfect groen te krijgen. Maar je moet eigenlijk tot de conclusie komen dat dat weinig impact heeft op de directe omgeving. Sterker nog, die rivier is dusdanig vervuild dat we moesten een soort binnenrivier creëren. Een soort afgezonderd gebied waarbij je in ieder geval langs de oevers kan lopen en niet in aanraking komt met zeer vervuild water. Nou, dat zet ons wel aan het denken. Dat betekent dat je, als je uitzoomt naar de schaal van China, dat je te maken hebt met een gebied waarbij vervuiling door het hele systeem stroomt. Dit is een GIS-kaart waar je alle oppervlaktewater van China en eigenlijk van heel Azië ziet. Dat betekent waar dan ook in dit systeem waar vervuiling is, zal het soort langzaam door alle oppervlaktewater heen trekken. Je kan je niet aan vervuiling onttrekken. Er is geen grens te maken. Dus langzaam maar zeker ontstaat het beeld dat die ecosteden zich moeten gaan verbinden, gaan verenigen, netwerken moeten gaan vormen. En dat hebben we samen met, believe it or not, Royal Dutch Shell geprobeerd hier in Nanchong, een stad in Sichuan. Waarbij de oplossing was dat het water wat uit de bergen komt eigenlijk schoner in de rivier belandt. En de belangrijkste keuze was dat we beginnen in de industriële buitenwijk. Daar is al een basisinfrastructuur, dus we hoeven die steden niet eens uit te breiden. Geen nieuwe steden, maar zelfs geen eens uitbreiding. We hebben genoeg, en we zijn architectonische voorbeelden geweest, er zijn genoeg vierkante meters beschikbaar in China om alle duurzaamheid binnen bestaand stedelijk weefsel op te lossen. We beginnen hier in het zuiden. En de gedachte is eigenlijk vooral verfijning. Dit is een abstractie van het wegennetwerk in Nanchong. Extreem grofmazig. Als je daar een tweede systeem bovenop zou projecteren met voor publiek transport en daarbovenop nog eens een grid voor lopen en fietsen, dan heb je een verfijning wat ineens een soort menselijke maat introduceert. Dat genereert ook deze soort van groene corridoren die door het hele gebied gaan lopen. Dat betekent dat we in één keer een soort buffer, een tijdsbuffer realiseren. China heeft vooral veel bestaand gebied. Nou, het is niet meer het China van 30 jaar geleden. China is nu half gebouwd. Waar je ook bent, is er bestaand stedelijk weefsel. Dat betekent dat die eco-opgave moet vooral gaan over herwaarderen. En op deze manier kan je eigenlijk vanuit de buitenwijk langzaam naar het centrum toekruipen. En het laatste voorbeeld is dat duidelijk gaat over samenwerking. De huidige regelgeving, en dat is een mondiaal probleem, die staat eigenlijk heel veel van onze eco-ambities in de weg. Hele simpele ideeën zoals de loopbare buurt, de bewandelbare of fietsbare buurt, is bijna niet te realiseren binnen de huidige regelgeving. We hebben gezegd, nou, als jullie nu een stad willen maken van 1 miljoen, dit is het Zhao Fei Dian in het noorden van China, dan moeten we dat vooral niet doen met ons enkelzijdige visie van ons bureau. Dan nodigen we 10 andere bureaus uit, 5 Chinese, 5 Nederlandse. En die laten we eigenlijk in relay als een estafette ontwerpen. Het eerste bureau komt binnen. Die voegen 100.000 mensen toe op perfect de ideale oplossing op dat lege terrein. Dat is het perfecte scenario. Geven die faal aan het tweede bureau. En die voegen er nog eens 100.000 mensen toe. We mogen ook stukken weghalen van die eerste opgave. En daarbovenop komt de derde, et cetera, et cetera. En zo groeien in de tijd tot 2040 in die computer. En het model wordt ingewikkelder en ingewikkelder. Wat je feitelijk aan het doen bent, is een simulatie genereren. Hier is onze bekende Nederlander, Winnie Maas. Je simuleert het langzamer verloop van een stad, zoals we die hier in Europa graag zien. Of het Amsterdam is, of Parijs. Maar je doet het lijn extreem snel en in de computer.
Dus je kan kijken waar het goed gaat, waar het fout gaat. En als het goed gaat, dan komt er een vrij complex geheel uit. Het is zelfs dusdanig gelaagd dat je dat als 10 bureaus apart nooit had kunnen realiseren. Dus een soort van complexiteit die ontstaat en niet gepland is. Dit geeft een klein beeld van hoe dat werkt. Nou, dit is de laatste beeld. Bijzonder mooie maquette geworden, bijzonder interessant plan geworden, hebben gepresenteerd. En gevraagd wat ze ervan vonden. Ja, te gek. Leuk, mooi plan. Willen we eigenlijk wel hebben. Welk onderdeel wil je hebben? Nou, we vinden dat centrum heel mooi en dat gebied eigenlijk, we vinden het eigenlijk allemaal wel mooi. Maar vooral die ring en het centrum. Nou, geen van beide kunnen jullie krijgen, want ze voldoen niet aan de huidige regelgeving. Onbouwbaar. Maar wat we nu wel kunnen doen met een soort gezamenlijke visie van 2040, is kunnen we terugredeneren hoe we hier zijn gekomen. En we kunnen jullie nu helpen om te kijken welke regelgeving vandaag in de weg staat om dit te realiseren. Dat was ons plan. Dank. Een paar vragen, Nevel. Je zegt geen steden meer bouwen. Verdichten wat je al hebt. Maar in dat al eerder aangehaalde rapport van de Wereldbank las ik dat de Chinese steden gemiddeld al 2 keer zo dicht zijn als Europese. En 50 keer dichter dan de gemiddelde Amerikaanse stad. Nog dichter? Ja, nou, dat klopt. En het is nogal verrassend. Zeker, ik heb Shanghai niet laten zien, maar Shanghai is al een megastad met heel veel kernen ernaast. Dat heeft zich verdubbeld in 10 jaar tijd. En we hebben gezien dat die dichtheid constant is gebleven. Dat is een soort droomscenario. Het enige wat niet zichtbaar is, is dat er gigantische oppervlaktes aan industrieterrein zijn gekomen die bijna niet of slecht gebruikt worden. Dus je hebt vierkante meters die nog, een soort slack space, die nog ruimte bieden voor toekomstige verdichting. Dus je kan uitbreiden zonder werkelijk uit te breiden. Wat was de rol van Shell in dat onderzoek? This is online, right? We're live. We're live. Ik denk dat Shell interesse had in de natural gas, in de gasvelden in Sichuan. En als een soort praatstuk met de centrale overheid hier mee aan de slag is gegaan. En ze vroegen ons, ze geven ons een template voor een ideale ecostad. En wij hebben gezegd, nou, we moeten vooral geen templates meer doen, want dat wordt als een gek, wordt dat over heel China gekopieerd. Dus laten we iets doen wat kan evolueren. Voor mij als leek lijkt het alsof dat hele eco-gebeuren vooral met de mond beleden wordt. Het doet het goed in de PR. Iedereen buiten China vindt het zeker belangrijk. De vervuiling is natuurlijk onontkoombaar of onmiskenbaar. Wat is jouw ervaring met het eco-denken in China nu? Ja, er is een ontzettend gat tussen ambitie bij de centrale overheid en wat er soort van op een lager niveau werkelijk gebeurt. Sterker nog, de ambitie bij de centrale overheid is dusdanig megalomaan dat ze nu het voorstel hebben om een soort mondiaal ultra-high voltage network, dus een supersnel elektriciteitsnetwerk aan te leggen, waarbij windenergie van de Noordpool komt en zonne-energie van rond de equator. Wat een heel interessant en zinvolle missie is, maar wat alleen kan ontstaan bij de gratie van China's soort van vrij ambitieuze megalomane houding. Dat levert dus wel wat op. Als ze het van de grond krijgen. Ja, maar vooralsnog, ja, het is een constante race van grotere ambities en grotere teleurstellingen die alleen maar worden ingehaald door nog grotere ambities. En daar zit ik ook in vast, ja. En dit voor iemand die de hele nacht in het vliegtuig heeft doorgebracht vanuit Shanghai. Je bent ongelooflijk helder, gefeliciteerd. Ja, het begin was lastig in het Engels, maar in het Nederlands. Maar. Neville Mars, dankjewel. Dank. Ja, nog één ding, Neville. Uit de kast heb ik nog je vorige boek tevoorschijn weten te halen. A Chinese Dream. Je bent met een nieuw boek bezig. En ja. Wanneer zal dat verschijnen? Linda zei volgende week, dus ik doe volgende maand. En hoe gaat het heten? Manifesto of Mistakes. Manifesto of Mistakes. Mooi. Ja, bij NAI ook. Een soort opvolger van deze.
En is de dream nog geldig? Ja, de nieuwe droom nu van duurzaamheid. Het probleem met de nieuwe droom is dat die kan niet falen. Dus we moeten erin mee. Ja. Ik kan niet wachten. Neville Mars, zeer bedankt. Mag ik nu op het podium uitnodigen Ruben Terlouw, Mr. China. Drinken. Ja. Het lijkt wel voor de sier te staan, hè, vanavond. Oh, ik heb de citroen. Oké. Okay. Iedereen wil jou in de armen sluiten en hier ook overal te gast hebben. Dus ontzettend bedankt dat je vanavond hier wilde zijn. Graag gedaan. Er is wel wat met jou gebeurd na de VPRO-serie langs de oevers van de Yangtze. We gaan het daarna er niet meer over hebben, maar hier moeten we het even over hebben om het erover te hebben gehad. Ja, je bent ik zit ook op een bank, hè. Het is net, ja. Je bent een soort nationale knuffel geworden, joh. Hoe is dat? Klopt, ja. Ja, bizar. Ik neem een slokje water van, jongens, want ik schiet helemaal vol. Nee, dat is niet waar. Maar het is heel bizar wat er natuurlijk is gebeurd. Er is heel veel aandacht en ik kan eigenlijk niet meer over straat lopen zonder aangesproken te worden of boodschappen doen of... Word je gewoon op straat aangeschoten in de supermarkt en selfies gemaakt? En, ja, handtekeningen. Wow. En, ja, dus ik heb maar geoefend op mijn handtekeningen. Zo. Nee, maar het is heel bizar. Het is echt heel vreemd. Ja, is het heel veel aandacht, heel veel aanvragen. En, het is ook leuk, maar ook heel opdringerig lijkt me ook. Ja, soms, af en toe. Ja, af en toe als je ergens zit te eten en mensen pakken ongevraagd een stoel en die gaan naast je zitten, dan... Ja. Dat gaat een beetje ver. Maar over het algemeen is het heel leuk, want de reacties zijn ontzettend goed. Het is heel positief. En dus ik ben ook heel dankbaar eigenlijk voor alles wat is gebeurd. Ik hoorde vanavond een hele mooie reactie. En die ga ik even hardop met iedereen laten delen. Want dat vond ik zo'n prachtig compliment aan jou. Nicky, ik kom naar je toe. Ja. Wil je in de microfoon herhalen wat je straks tegen me zei? Ik heb best veel verteld, maar misschien heb ik over hem gezegd dat wat hij vertelt in het documentaire, die zijn best objectief. Toch? Zeg ik goed in Nederlands? Ja. Oké, objectief. En ja, best waar vind ik. Niet zo alleen maar één kant verhaal. Dus dat vind ik heel erg fijn van de documentaire. Dank je wel. En jij bent zelf Chinese? Wat zei je? Sorry? Je bent zelf Chinees. Ja. Ik kom uit Shanghai, ja. Dus jij kan het weten of het goed en eerlijk in beeld is gebracht? Ja, de wereld verandert zo snel en in China, in Shanghai ja, ook. Dus ik probeer ook de trends een beetje bij te houden. Maar ja, ik geloof wel dat ja, er zijn heel veel waarheid in wat hij vertelt. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Dat wilde ik met je delen. Ja, dankjewel. Ja, dat is het mooiste compliment, toch? Om van Chinezen zelf te horen dat het objectief is. Dat leek mij ook. Een heel mooi compliment in de serie vond ik toen je voor dat enorme monument stond. Met die krullerige gouden letters. Dat een Chinees naast je kwam staan met wie je in gesprek raakte. En hij was helemaal onder de indruk van het feit dat je dat kon lezen. Ja, dat was een gedicht dat Mao had geschreven. Ja. Ja, klopt. Ja. Nou, ik heb hard geleerd. Ja. En ik heb al 12 jaar lang, doe ik mijn best om de taal te doorgronden. Het is eigenlijk een nooit eindigende zoektocht. Of, de grammatica is niet zo moeilijk, de tonen zijn moeilijk, mijn vocabulaire neemt toe, maar je bent nooit uitgeleerd met het Chinees. Dus ik denk dat het niet slecht is. En ik krijg daardoor heel veel complimenten, maar het is nooit zo goed als van de Chinezen zelf. Ja. Ja, ik doe ook nog steeds mijn best op mijn Nederlands, hoor. Ik hoor er niks van, Tracy. Oké, dat hebben we gehad. Aan het eind kom ik nog even terug op toekomstplannen, want daar zijn we natuurlijk allemaal heel erg benieuwd naar. 1 miljoen stedelingen erbij in 2030 in China. Wat voor stad, wat voor steden moet dat opleveren? 1 miljard. Een miljard. Een miljard, hè? Vergis me een paar nullen. Ja. Ja. Ja, dat is onvoorstelbaar, hè? Ja, ja.
Ja, dat zie je, dat merk je ook natuurlijk als je in China bent. De gevolgen zijn enorm, denk ik, van al die veranderingen. Ik ben geen architect. Ik denk dat ik over het planmatige gebeuren niet zoveel kan vertellen. Maar wat me heel erg opvalt in China, wat je veel ziet, is de enorme invloed en impact die dat heeft op de levens van de mensen. En dat hebben we ook in de documentaire natuurlijk geprobeerd om dat te vertellen. Om te laten zien van wat betekenen die veranderingen nou voor de gewone mensen en voor de gewone Chinees. En ja, die leegloop van het platteland, die is best wel zorgwekkend. Ik denk dat de gevolgen daarvan heel groot zijn voor de mensen op het platteland en voor de jongeren, voor de kinderen ook en ook voor de mensen in de grote steden. Maar we hoorden Nebel net spreken over een terugkeer naar het platteland. Ja, dus nu ben ik in de war. Ja, die is er allebei. Er zijn ook steeds meer vrienden of mensen die ik ken in China die zeggen dat ze er een beetje klaar mee zijn in de grote stad. Vanwege de vervuilde lucht en misschien ook al vanwege de drukte. Dat kan ik me voorstellen. En die zoeken dan toch een andere plek op in het land. Een plek met meer rust en meer schone lucht. Maar daar is geen werk. Waar leef je dan van? Nou, daar is inderdaad minder werk. Dat klopt. Dat is inderdaad moeilijk. Je hebt zelfs een trend van jonge mensen die... dat heb je misschien al heel lang gehad. Dus je hebt al duizenden jaren mensen die de bergen intrekken. De Taoïstische monniken of kluizenaars. Maar je hebt nu steeds meer jonge Chinezen die kunnen het eigenlijk ook niet meer aan. Die kunnen de druk van de maatschappij en de stad niet meer aan. En die keren ook echt de maatschappij de rug toe. Ja, dat is ook wel een moderne beweging. Ja, steeds meer jonge mensen die proberen om dan in de bergen een tijd als kluizenaar te leven. Het gaat niet altijd goed, ze zijn niet altijd goed voorbereid. Ik las van afgelopen winter berichten dat jonge Chinezen ook doodvroren in de bergen, omdat ze, omdat ze daar niet op voorbereid waren. Dus zeker die omgekeerde beweging heb je, maar dan nog denk ik dat je vooral toch kunt spreken over een leegloop van het platteland. En dat blijft aanhouden. Ik vraag me af, als het platteland zo leegloopt, hoe moet je al die mensen in de steden voeden? Waar komt dat eten dan vandaan als er geen boeren meer zijn om dat te telen? Nou ja, ik geloof dat voor voedselvoorziening steeds meer ook van buitenland, China steeds meer van buitenland afhankelijk is. Maar van export van andere landen? Van import, ja, precies. Hoe ze dat heel lang hebben kunnen waarborgen is onder andere door dat glucose-systeem, wat in het begin van de avond even werd aangestipt. Het is een bepaald soort glucose-systeem. Ja, dat is een bepaald soort. Eigenlijk kun je het beste een intern paspoort noemen wat Chinezen hebben. Dat ze staan geregistreerd op de plek waar ze geboren zijn, kun je wel zeggen. Een bepaalde gemeente of regio in ieder geval. En die registratie die brengt met zich mee dat je dat daaraan vastzitten eigenlijk. Sociale voorzieningen en het recht op gezondheidszorg en het recht op educatie en dergelijke. En dat was een methode die natuurlijk vooral ook in het tijdperk van Mao en de grote sprong voorwaarts en de grote hongersnood erg belangrijk was om de populatie niet naar de grote steden te kunnen laten trekken. Om op die manier dat ook... interne paspoort is plaatsgebonden? Ja, dat is plaatsgebonden. Ja, zeker. Dus het leidt eigenlijk tot heel veel problemen. De sociale cohesie in dat land is nogal kwetsbaar nu, op zijn zachtst gezegd. Het brengt met zich mee dat kinderen niet met hun ouders meegaan, dus met de migrantenarbeiders naar de grote steden, omdat ze daar niet naar school kunnen. En dat heeft ertoe geleid dat je zo'n ruim 60 miljoen kinderen in China hebt die achterblijven. Dat worden ook de achtergebleven kinderen genoemd en die worden opgevoed door grootouders. Maar soms zijn er ook geen grootouders die dan voor ze kunnen zorgen. Dus dan zie je dat kinderen voor elkaar zorgen, vooral in de binnenlanden in het zuiden. En dat leidt tot soms hele ernstige of afschuwelijke verhalen eigenlijk. Van een jonge gezin, of nou ja, gezin kun je het niet noemen, maar vier kinderen die voor elkaar zorgden, maar die dat niet meer konden en toen pesticiden hebben gedronken. Omdat ze zo ongelukkig waren thuis. Of een jongen van 9 die zich op had gehangen omdat zijn moeder niet thuis kwam met nieuwjaar. En wat je ziet is dat al die kinderen toch best wel gevoelig zijn voor angsten en ook voor depressie. Het heeft ook wel de aandacht van de regering nu, gelukkig. Die zit daar nu al bovenop. Ze proberen wat betekent dat, de aandacht van de regering? Nou, dat ze sinds dit jaar ook hebben gezegd dat ze dat willen gaan monitoren. Hoeveel kinderen dat nou echt zijn. En dat ze
toch een bepaald soort begeleiding, of in ieder geval dat ze er aandacht aan willen besteden, omdat het een reëel probleem is. Herkend wordt van hogerhand is misschien precies, al een doorbraak. Dat zegt dan een hele hoop, denk ik, over China. Ja, zeker. En je hebt ook de andere kant op natuurlijk de honderden miljoenen migrantenarbeiders. Dat zijn er zo tussen de 200 en 300 miljoen. Die dragen eigenlijk de lasten. Die hebben weinig rechten in die grote steden. En die staan daar dus ook niet geregistreerd. Dus zo zie je dat de gevolgen van dat systeem eigenlijk best heel groot zijn. En dat het in het verleden wel goed heeft gewerkt om dus die migratie te kunnen controleren. Maar dat ze nu toch wel moeten gaan veranderen. Het hele sociale weefsel van het land, van gezinnen en dorpssamenleving, wordt helemaal uit elkaar getrokken. Ja, zeker. Ja, en dat merk komt je er iets voor in de plaats in de steden? Want ik weet nog uit jouw serie de prachtige beelden van de dansende groepen op de grote pleinen van zo'n nieuwe stad. Ja. Dat zag er toch heel sociaal uit. Ja, zeker. Ik denk ook dat Chinezen, dus het is natuurlijk ook een collectieve cultuur, die zoeken elkaar wel op. Ja, en ik denk dat er ook heel veel gezelligheid is, hoor. Maar ik denk dat de veranderingen zijn gewoon te snel voor de mensen. Ik denk dat het niet gezond is, sowieso niet voor de natuur en ook niet toch voor de geest van de Chinezen. Ja, en als je het hebt over al die mensen die op de pleinen staan te dansen, dat zijn vaak vrouwen op leeftijd. En als je daarnaar kijkt, misschien kunnen we foto 15 even bekijken. Dat is voor mij een heel symbolische foto die ik heb gemaakt in Chongqing. Dat is ook een miljoenenstad. En ik heb in mijn fotografie tijdens de serie ook geprobeerd om die contrasten in China weer te geven. En in die foto zie je, ja, het is hem. Inderdaad zie je een vrouw voorovergebogen door die moestuintjes lopen en dan met die megastad in de achtergrond. En voor mij symboliseert het juist dat de oudere generatie die woont nu ook in steden of in een gebied wat ze eigenlijk helemaal niet herkennen. Dus je ziet daar dat het oude en het nieuwe nog heel erg naast elkaar bestaan. Maar dat contrast is gewoon gigantisch. Het is wel een land van verloren zielen, dit je beschrijft. De kinderen die achterblijven, verweest. De migranten die naar de stad gaan, kennen niemand. Ze hebben geen enkel sociaal verband. Ja, misschien vertel ik het ook wel een beetje apocalyptisch, hoor. Maar als je kijkt naar wat de mensen me daar ook vertellen, als je daar rondreist, dan is dat ook wel heel erg indrukwekkend. Als je bijvoorbeeld de foto die nu achter me staat, je ziet daar ook in de hoek nog wat oude huisjes staan. En daar woonden nog wel mensen, maar die werden ook gedwongen, moesten ze verhuizen. En die volkstuintjes die zullen ook wel heel snel verhuizen. De gevolgen zijn ook gewoon wel echt ontzettend groot. Ja, absoluut. Iets wat mij als leek verbaast, ik kijk er van buitenaf tegenaan. Enerzijds zie je inderdaad een grote nationale planningsambitie om een groot deel van de bevolking naar de steden te laten trekken. Tegelijkertijd, dus dat klinkt heel planmatig. Tegelijkertijd, als je kijkt naar het verhaal van Neville, lijken de steden gewoon helemaal uit zichzelf te ontploffen. Hoeveel planning zit er daadwerkelijk in, als je kijkt naar het resultaat? Ik hoop dat er veel meer planning gaat komen, maar ik ben bang dat de afgelopen decennia dat er inderdaad dat er heel veel ook regionaal gewoon is gepland. Dus dat de regionale regering en projectontwikkelaars samen gewoon maar zijn gaan bouwen, omdat het voordelig was voor de groei. En ook omdat vastgoed gewoon een hele lange tijd een uitstekende manier was om je geld in te investeren. Is dat dan niet meer zo? Volgens mij groeien de huizenprijzen nog steeds. Nu is het niet helemaal mijn. Ik kijk even naar de voorste rij, maar ik geloof dat ze nog steeds aan het groeien zijn. Maar ik denk dat het heel erg afhangt van het gebied waar je zit. Ik denk dat in de grote steden, waar inderdaad heel veel mensen dus ook van het platteland wonen, dat daar de woningnood heel hoog is. En dat er echt absoluut niet genoeg appartementen zijn. Maar als je over het algemeen kijkt, geloof ik dat er 450 vierkante kilometer aan appartementen leeg staat in China. Dat is best veel. 450 vierkante kilometer? Ja. Ja. Aan 450 miljoen vierkante meter. Ja. Wow. Ja, dat staat leeg. Dus dat alles is een hele hoop werk voor Next getallen. Architects, denk ik. Dat is te gek. Dat zijn denk ik de gebieden juist erbuiten. Dus ik denk dat dat onderscheid tussen juist die hele grote steden en alles wat er gebouwd is daarbuiten, wat misschien ook wel gedreven is puur om geld te verdienen, omdat landbouwgrond stedelijke grond werd, et cetera, dat het goed is om dat te scheiden. Maar
Ik hoop dat er veel meer gepland gaat worden, want ik maak me ontzettend zorgen als ik door China reis, want het is gewoon, ik denk dat de leefomstandigheden voor veel mensen toenemen, maar dat wat er opgeofferd wordt, dat ongekend is, zeker ook aan natuur. We kunnen even kijken naar foto 18 bijvoorbeeld. We hadden het al eerder vandaag over de luchtvervuiling. Er zijn dus 1,6 miljoen mensen die overlijden per jaar in China aan luchtvervuiling. 1,6 miljoen mensen per jaar. Dus na 10 jaar heb je de bevolking van Nederland er doorheen gejaagd. Dat zijn natuurlijk hele grote gevolgen. Dat is gewoon zorgwekkend. Ja. Kun je iets over deze foto vertellen, Ruben? Want het verhaal over de figuren, de doorzichtige figuren, dat is wel het vertellen waard. Oh ja, dit is een foto die ik maakte in Wuhan. Dat was tijdens de documentaire. En we reden aan het eind van de dag reden we terug naar het hotel. En toen zag ik dat beeld. Toen heb ik gevraagd of we konden stoppen. En wat mijn bedoeling was, je ziet hier eigenlijk ook de stad, de opkomende stad. Tenminste, dat was wat ik erin zag in dat beeld. Op de achtergrond, de megapool. En mijn bedoeling was om de foto met een lange sluitertijd te maken, zodat de mensen eigenlijk oplossen in diezelfde smog. Dus ik probeerde om... Ik dacht dat het gewoon mistig was, maar het is dus de luchtvervuiling. Ja, nou, ik zou het heel moeilijk... Ik durf in China eigenlijk nooit te zeggen wanneer iets mist is, want dan zou het altijd mistig zijn. dus ik denk wel dat er mist bestaat, maar dat alleen als je in de bergen bent of zo, in Tibetaanse gebieden of... dan kun je echt zeggen dat het mistig is, maar over het algemeen denk ik, durf ik te stellen dat je wel heel vaak naar smog zit te kijken, ja. En door die lange sluitertijden zijn die mensen in de smog opgelost? Ja, ik heb geprobeerd om er schimmen van te maken die in die luchtvervuiling dan oplossen. En daarmee een bepaald soort symbolisch beeld te creëren, juist van het offer wat door die mensen wordt gebracht. En wat ik niet kon voorspellen was dat er op die foto 3 mensen ook foto's maken van de scène van elkaar. Dus zij lijken dat moment ook weer te documenteren. En dat vind ik zelf wel frappant. Drosten-effect in de mist slash smog. Ja. Mogen we kijken ook naar foto 11? Die vind ik ook heel sprekend. Oh ja. Ja. Ja, dat is Shanghai op een mooie zondag, op een mooie zaterdagmorgen was het. Dit was een mooie zaterdagmorgen. Ja, dat was een prachtige zaterdag. Nou, Shanghai is eigenlijk heeft relatief schone lucht. Maar ook daar zie je natuurlijk heel goed de deken van smog die over de stad heen hangt. Dit is van de top van een wolkenkrabber gemaakt. En ik denk dat het wel heel goed ook de laat zien hoe die Chinese megapolen eruit zien. Ja, absoluut. Ik vind foto 19 trouwens ook al mooi als je het hebt over verstedelijking. Dat was een boer, dit was ook in Wuhan trouwens. En die was echt ziedend op de projectontwikkelaars, omdat het land wat hij bebouwde, omdat hij dat aan het kwijtraken was. En ik denk dat hij staat ook met zijn rug gekeerd naar die gebouwen. Ik denk dat dat ook een heel symbolische foto is voor de oprukkende stad. Sorry. Nu hebben we de had ik het over de boer met de zeis. Ja, precies. Ja. En heeft hij nog een huis? Of is hij... Ja, hij had nog een huis. En gelukkig voor hem lag dat project dat je achter hem ziet, lag stil. Er liggen eigenlijk heel veel projecten momenteel toch stil. Een bouwproject in China. Omdat het natuurlijk niet heel lekker loopt met... niet alleen omdat er geen weird buildings meer gebouwd mogen worden, maar ook omdat het niet zo lekker loopt met de economie. Dus je ziet heel veel leegstand, maar je ziet ook heel veel projecten die dus echt nu niet afgebouwd worden. Ja. Ja. Dat is heel typerend. Wat me in China ook al raakte was, we hadden het eerder ook al over, die jonge mensen die dus naar de stad gaan en zo ongelooflijk hard werken voor bijna niks. En ik denk dat dat ook... in de documentaire wel naar voren is gekomen. Beelden staan ons allemaal in het geheugen gegrift, denk ik, van de eerste aflevering. Is er een foto bij? Zit even te zoeken. Nou, niet een heel bijzonder foto waar ik nou een verhaal bij heb. Maar als je bijvoorbeeld naar foto 10 kijkt, dat vind ik wel grappig, want het is nog niet zo aan bod gekomen. Maar volgens mij maakt de Chinese regering zich ook wel zorgen over veel dingen. Dus over die sociale stabiliteit. En over de vervuiling natuurlijk. En
Ze proberen eigenlijk op heel veel manieren om het volk toch rustig of dienstbaar te houden. En een onderdeel daarvan is die Chinese droom. Dat is ook niet alleen een idee van een beter leven of een glorieuze toekomst voor de natie, maar ook een politieke slogan van de huidige president. En die grijpt ook heel actief terug op Confucianistische waarden. Dus, ja, in wat is dat slogan? Ik kan het niet lezen. Nee, nou, wat ze in de Chinese droom, wat er belangrijk is, is dat die Confucianistische waarde wordt belangrijk gevonden, omdat dat de mensen vertelt om eigenlijk gehoorzaam te zijn. Omdat hiërarchie heel erg belangrijk is in het Confucianisme. Het is natuurlijk belangrijk dat het volk dat niet te hoge eisen gaat stellen of te individualistisch wordt, maar dat ze wel blijven luisteren naar de communistische partij die de juiste weg voor het volk weet. En dat zie je ook veel al in China op de muren geschreven en in die slogans. En er wordt eigenlijk gestreefd naar een hoe noemen ze dat, een soort van bescheiden, men moet bescheiden en dienstbaar zijn eigenlijk. Vooral nuttig. Het beste met u voor. Ja, zeker. Ja. Ik wil het publiek de gelegenheid geven in onze laatste minuten van vanavond om vragen aan je te stellen. Ja. Maar voordat we dat doen, wil ik nog even de trailer laten zien van de serie om ons nog even in de stemming te brengen. Ah, jongens, het is gelukt. Het is helemaal te gek. We staan op de boeg van een loodsboot. We gaan naar de plek waar de Yangtze rivier in de Chinese zee stroomt. Dat is waar ik mijn reis ga beginnen om de Yangtze rivier te volgen. De grootste, de langste rivier van China. Het is gewoon zo'n absurd groot ding. Wauw. In die periode dat ik in China woonde, was zo'n gevoelige periode. Dat ik ook het gevoel heb dat ik een beetje in China groot ben geworden. Voor mij op het zaal. Ik voel het echt wel een hele tip op. Ongelooflijk dat dit jouw eerste televisieervaring was. Ja, ja, inderdaad. Ik weet nog dat de eerste ochtend vroeg ik ook aan de regisseur wat ik moest doen. Ik had al 2 jaar voorbereiding gehad, maar ik had nog nooit een. Ik had alleen maar screentest gedaan eigenlijk. Ooit. Bij een kung fu leraar in Amsterdam Oost. Wat? Ja, een uur. En dat was goed gegaan. En toen hebben we natuurlijk heel lange aanloop gehad. Dus enorm veel research gedaan en voorbereiding. En ik dacht ook in het begin toen ik het mocht gaan. Toen ik hoorde dat ik het mocht gaan doen, dacht ik. Oh, nu krijg ik allemaal mediatrainingen en zo. Maar. Niets ervan. Gelukkig niet. Nee, dus ik ben gewoon lekker gewoon mezelf gebleven, daardoor denk ik. Ja, maar dat is ook het advies wat ik kreeg. Ja. Ja. Maar het is heel erg vanzelf gegaan eigenlijk. Ja, en ik groeide er wel in. Ja. Ja. Volgens mij is dat ook wat zoveel mensen zo aansprak, was dat je jezelf bleef. Ja. Ja.
But yeah. What you see is what you get. Ook nu. Ja, klopt. Ja, het is een wonder. Nou ja, het zou toch jammer zijn als dat zou veranderen. Dat zou ik wel heel erg vinden. Ja. Nou, tv doet wat met mensen hoor. Ja, zeker. Maar toch, dat zou ik wel heel jammer vinden als ik erdoor zou veranderen. Ja. Ja. Zijn er vragen van het publiek aan Ruben? Ja, helemaal achterin. Eva? Wat ik vind in jouw reportage is dat je laat zien hoe Chinezen zijn ontzettend mooie mensen. Ze lachen, ze laten dingen zien, ze doet circus, ze doet van alles. En eigenlijk, je ziet in de achterkant, het wordt ongelooflijk gebouwd, omdat Chinees wordt alleen maar fel. En ik vraag me af, hoe zie jij zelf China over 50 of 100 jaar? Goeie vraag. Ja, hele moeilijke vraag. Hoor. Nou, zeker. Ja. Glazen bol. Ja, ik zou willen dat Neville daar bij kon staan met die vraag. Maar doet hij bij een biertje zo meteen? Die dacht al tot 2040. Hoe China eruit ziet over 50 tot 100 jaar. Ik denk dat vind ik lastig om heel concreet te zijn. Maar om meer een beetje vaag te zijn. Ik denk dat dat ook makkelijker is. Maar ik denk dat de ambitie van Chinezen is enorm. Dus als je het hebt over al de problemen waar we het ook nu net over hebben gehad, dan denk ik dat de Chinese ambitie al zo groot is dat ik wel geloof dat zij die uiteindelijk het hoofd kunnen gaan bieden. En ze zijn ook ontzettend pragmatisch en daarin ook rigoureus in het aanpakken van problemen. En dus ook bereid tot hele grote offers te brengen. Dus ik denk dat de ontwikkeling van China eigenlijk wel ontzettend snel zal blijven gaan. Veel sneller dan bij ons toch in het Westen. En soms, Blade Runner, dat viel vanavond ook al een beetje. En dat gevoel krijg je heel vaak in die grote steden, dat het al bijna futuristisch is. En ik denk dat het alleen maar kan toenemen. Dus ik weet niet of ik een beetje antwoord geef op je vraag, of hoe je specifiek wat je wilde weten, van wat er dan precies over 20 jaar... Of over 50 jaar de uitzending. Of zijn er nog andere vragen voordat we... Alain, ben je tevreden? Nou ja, ik ben ook in China geweest en in Shanghai. En ik heb gezien hoe de regering heeft de ontzettend mooie historische... hoe dat de straat in Shanghai hebben platgeleerd. En ik vond de geschiedenis van de cultuur ook verdwijnen daar. Dat vond ik ook heel jammer. En ik zie het meer negatief. Ik zou meer groen willen zien. We zien een beetje te veel building. Eco, Neville. Oké, we hebben nog een paar vragen. Neville. Hier een dame. En ja, ik kom zo naar je toe, Neville. Even het publiek aan het woord laten. Kun je gaan staan, alsjeblieft? Ja. Je hebt er wel iets over gezegd. Maar wat mij zo verbaast in China, als je in een stad komt, niet eens de hele grote steden, maar ook de kleinere steden, dat er duizenden flatgebouwen leeg staan. In bijna iedere stad waar je komt, duizenden woningeenheden, alles staat leeg. Ja. En dat verbaast me zo. Hoe kan dat? Blijft dat nog decennia lang leeg staan? Of wat gebeurt hiermee? Ja, ik denk hoe dat kan is omdat China op een bepaalde manier weer een grote sprong voorwaarts heeft meegemaakt de afgelopen decennia. En dat het dus heel aantrekkelijk was om heel veel te bouwen. Omdat daar gewoon ontzettend veel geld mee verdiend wordt. Dat is één reden, denk ik. Volgens mij is er nu al ruim 10 jaar dat er gesproken wordt over dat er een enorme huizenbubbel is in China. Ik denk ook wel dat dat zo is, maar dat je misschien niet zoveel zorgen hoeft te maken, misschien, of die wel gaat knappen. Want ik denk dat de wetten van de vrije markt misschien niet helemaal gelden in China, omdat de overheid zo ontzettend grote controle heeft op alles. Dus als er te veel leegstand is, dan kun je daar misschien andere dingen mee doen. Je kunt dan dus Next Architects vragen om er iets leuks mee te doen, maar je kunt het ook plat gooien. Of je kunt, en omdat het dus centraal toch best wel veel controle is, denk ik dat, wat ik net al tegen jou zei, Tracy, dat er
oplossingen gevonden zullen worden daarvoor. Omdat het wat de overheid, ja, waar ze tegenaan lopen nu, is natuurlijk eigenlijk misschien wel angst voor sociale instabiliteit. En dat daarmee dus de steun voor de Communistische Partij verloren gaat. En ik denk dat ze best wel heel ver willen gaan om die steun te blijven waarborgen. Ja, ik had een vraag. Ik ben ontzettend nieuwsgierig of jij denkt dat je bij China blijft? Of dat je nieuwe plannen hebt voor je eigen toekomst? Ja. Dat was mijn volgende vraag. What's next? Next? Nou, ik wil heel graag nog een documentaire serie maken in China. Dat willen we allemaal, de VPRO en de producent, de Haaien en de regisseur, Mike Krijgsman en ik ook. Dus daar zijn we, daar denken we aan, sterk. En we zijn ermee bezig. We zijn bezig met het schrijven van een plan. De Chinezen hebben heel goed gereageerd. Overwegend, positief. Dus dat is heel fijn. En ik heb ook goede geluiden gehoord vanuit de ambassade. Niet direct, maar dan via. Dus nog niet heel officieel. Dus ik heb wel hele goede hoop dat we terug mogen gaan voor een vervolg. Ik denk dat de voortekenen heel erg gunstig zijn. Alleen dan is er wel even geduld nodig, want het duurt zeker 1,5 jaar voordat zo'n productie weer van de grond is. Ja, maar dat is een grote wens. Ja, en daarna weet ik niet. Ik zou heus ook andere dingen elders willen maken. Je bent ook arts, je bent ook fotograaf. Ja. Man van vele talenten. Neville, over dat groen. Nee. Kom even staan. Ik had eigenlijk dezelfde vraag als de meneer achterin, maar ik wou hem nog een keer wat specifieker stellen. Ja. Je hebt inderdaad heel veel mooie beelden van blije mensen, maar ben je ook tegengekomen dat er een soort weerstand aan het opborrelen is bij boeren of in sociale media, et cetera, een soort oproer, want dat zou natuurlijk de echte kentering kunnen zijn. Ja, ja, die oproer die is er wel, denk ik. Tijdens het draaien zijn we wel wat mensen tegengekomen die kritisch waren. Maar tijdens het filmen is het toch lastiger dan wanneer je gewoon door het land reist en niet die camera hebt aanstaan. Je had ook iemand van de overheid doorlopend bij je, hè? Ja, precies. En nu was het niet zo dat er heel expliciet werd ingegrepen of zo. Of dat mensen... Nou, heel soms zeiden ze wel dat ze iets niet durfden te zeggen. Maar als ik gewoon alleen, en misschien herken je dat wel, als je alleen in China reist, dat mensen toch ook echt wel hun onvrede uiten en soms ook al gewoon kwaad zijn. Dat is zeker waar, maar ik denk dat ook daar zo ontzettend hard op wordt gereageerd als er een wat meer georganiseerde beweging ontstaat van boeren of van mijnwerkers of van studenten of van wie dan ook. Dus dat ik het lastig vind, dat ik niet weet of die beweging sterk genoeg wordt om daadwerkelijk iets te veranderen. Dat zou misschien wel goed zijn, maar ik weet niet of dat zie gebeuren. Ja, wat ik denk ik misschien wel hoopvol is dat je ziet de afgelopen jaren wel een trend dat het wat allemaal wat strenger, wat repressiever en meer autoritair wordt. Vrienden van mij maken zich zorgen. Maar je zag ook de laatste maanden dat ook wel wat hoger in de partij, dat er mensen waren die kritisch waren op het leiderschap. En die mensen werden wel direct ook bestraft of gewaarschuwd. Maar dat waren eigenlijk wel tekenen die mij dan wel weer gunstig stemden. Dus dat er ook in de regering zelf mensen zijn die zich toch durven uitspreken en niet eens zijn met de kant waar het nu op gaat. En dan bedoel ik vooral op het hele nationalistische en die repressieve toon naar kunstenaars, media, advocaten en dergelijke. Ik weet niet of je dat herkent, Neville. Wat zijn jouw gedachten daarover? Dat doen we bij het bier. Oh, wat jammer nou. Want we moeten gaan afronden. Ik wilde jullie nog twee dingen zeggen. Mevrouw Kort, kan het? Ik heb geen vraag, ik heb alleen een mededeling. Ik kom net terug uit China en ik had voor vrienden jouw DVD meegenomen. Mensen zitten in het onderwijs en hij wordt nu op de scholen vertoond. Oh, wat leuk. Ja, te gek. Dankjewel. Ja. Ik wilde jullie nog attent maken op Cilia Erens. Kom even staan, Cilia.
Alleen om te laten zien dat jij dat bent, dat mensen je straks kunnen aanschieten. Jij was te gast in de vorige editie van Stadsleven en daarin heb je hele mooie geluidskunst laten horen over China, waarin je het verschil laat horen tussen 1986 en 2016. En wat was 15? En wat was daar te horen? Nou ja, 86 was nog het land van de miljoenen fietsers en fietsbellen dus, de hogere regionen, de hogere frequenties, dat hoorde je op straat. Geweldig was dat, prachtig. En dat is in 2015 totaal verdwenen en alles is nu laagfrequent, namelijk het autoverkeer. Dus de, zeg maar, de vertegenwoordiger van onze beschaving, de verbrandingsmotor. Het geluid van de globalisering in één fragment vervat en dat is te horen op de site stadslevenamsterdam.nl. Inderdaad. Mooi, heel mooi, Celia, dankjewel. En nu ga ik naar iemand toe die een hele moeilijke vraag voor Ruben heeft. Ik hoop dat hij al over het antwoord heeft nagedacht. Milena Zalm. Milena? Ja, je moet staan. Dit is Milena Zalm, zij is 18 als ik het goed heb. Ja. En je hebt een vraag voor Ruben. Ja, ik wil me aanmelden bij de HKU. En ik had eigenlijk een vraagje of je misschien goede tips hebt om een goede documentairemaker te worden. Iets heel anders dan over China, maar omdat ik had naar je documentaire gekeken en het zag er altijd heel erg mooi uit. Maar als je het natuurlijk wil aanmelden, moet je natuurlijk wel eruit springen. En ik dacht, misschien heb je wel tips daarvoor. Ja. Dus de vraag is niet hoe word ik documentaire maker, de vraag is hoe spring ik eruit. Ook, ja, ook. Dus dat, ja. Okay. Nou, ik ben benieuwd wat hij gaat zeggen. Dankjewel, Milena. Ja, ik ook. Dat is een hele lastige vraag, want eigenlijk heb ik het evenveel mogelijk gemaakt als dat het me is overkomen. Want ik wilde eerst fotograaf worden en daarvoor ben ik gewoon naar China gegaan, zonder te gaan studeren. Dus toen ben ik 2 jaar in China gaan wonen en heb ik heel veel gefotografeerd en Chinees geleerd. En daarom, in die tijd heb ik heel veel geleerd, maar dat leidde uiteindelijk tot helemaal niets. Dus ik denk dat ik heel veel heb geïnvesteerd en heel veel rijker ben geworden, zonder dat ik het toen echt in de gaten had. En toen ben ik geneeskunde gaan studeren, dus voor mij was het bijna... Zeker aan het eind van mijn studie had ik nog steeds al die droom, want ik heb heel veel nog gereisd tijdens mijn studie en heel veel gefotografeerd, maar het leek voor mij niet meer weggelegd. Ik had die teleurstelling al bijna een beetje verwerkt. En toen werd ik benaderd om dit te gaan doen. Dus het is heel voor mij lastig om te zeggen hoe je daarin goed wordt. Ik denk dat je hart volgen wel heel belangrijk is en dat als je iets je echt interesseert en als je iets heel graag wil, dat je dat echt moet najagen en dat je daarin niet te veel concessies moet doen. En aan de andere kant denk ik dat je, als dan de kans daar is, dat je daar ook wel in moet durven springen. Ik heb zelf een promotietraject toen, ik had een beurs om onderzoek te doen en ik was op wetenschappelijk gebied best op hoog niveau bezig en dat heb ik toen stopgezet en ik werd eigenlijk door heel veel mensen voor gek verklaard. Want ik niet, maar verder niemand niet kon zich een voorstelling maken bij wat we gingen maken en hoe goed dat dan ontvangen zou gaan worden. Ik ken een mooie definitie van geluk in de zin van niet van happiness, maar in de zin van luck. Ik zeg het ook maar in het Engels. Luck is when preparation meets opportunity. En je hebt de preparation zo nodig om de opportunity te grijpen als die langskomt. Nou, dit is een levensles voor Milena. Ruben, dankjewel. Graag gedaan. Heel tof dat je er was. Blijf je een biertje drinken? Jazeker. Oké. Okay. Dankjewel. Dank jullie allemaal voor je komst. 26 september zien we elkaar weer. Ik vond het geweldig. Bedankt.